publiek op jou komt, dat zie je hier in beeld. Het streamt zo stadig om binnen. Bij het vierjappen is dat zo dat het dan bij de wedstrijd soms hier haast nog drukker wordt als voor de wedstrijd. Want dan komen de meesten zo stadig gewoon mooi binnendrippen. En dus ga je nog altijd voor een laatste snackje, een laatste broodje hamburger en vanzelfs een laatste beetje zoeker. Want dat kennen de Lietse band wel gebruiken voor de wedstrijd. We hopen dat er een soort spektakel komt. Dat is Joet de vraag. Waar wit komt dat ik, maar het is wel zo dat het vaak wel komt bij het Koningsleppen. Hannes Skerrion, mooi analist. Ik heb die Bert van Stalhelle kennen zeggen, want daar had dit heel vaak al dien. Ja. Vorig jaar best even uit de analistenbranche stapt, want ook zo is het. Ik wil zelf even een keer weer mooi springen. Ja, ja. Maar het bloed kroept waar het net geen kan. En dus best voor even waarom als analist. Tegen dank daarvoor. Ik belde die en dan zei ze al ik voeten dadelijk ja. Waarom? Nou, ik vind het altijd wel leuk om even te doen. Ja, je had er door alle ervaring toch wel wat kunde in opbouwt. En nou ja, ik vind het altijd wel leuk om even te delen. En ja, überhaupt oors dan zie ik wie ik direct wel best om gewoon de wedstrijd even te beschermen. Maar ja, ik vind het echt altijd leuk als de wedstrijd analyseert, dan zit er nog meer in. En ja, zelf, de Koningsleppen is inderdaad wat zij wel een van de klassiekers. Eigenlijk wel een van de mooiere wedstrijden. En wie hier zou dat degene die deze wedstrijd won, Fries kampioen worden. Dus het was een soort van voorbode voor het FK. De laatste jaren is die traditie net helemaal meer voortzet, maar nou ja, het is altijd gewoon een goed mikpunt om te zien waar de vorm al wat te pakken had en wie waar het rint. En nou ja, waar nog even iets van onpassing in de wand hadden, maar nee, dat is altijd een mooi uitgangspunt om hierin te gaan om te zien hoe het gaat. Ja, daar had zelf ik een keer Koning West. Wist het hier nog? Nou, dat weer de eerste keer volgens mij dat het Alweer Jelien. 2000, nee, sorry, inderdaad. Ja, de eerste keer, ja. Ja. Dat wierde ik al, ja. Nee, dat klopt. Ja, ik sprong toen als junior nog. En nou, datzelfde hier werd ik Fries kampioen bij de junioren dan. Maar het Koningsleppen sprong inderdaad in een varronde ook iets van 18 meter. Bart sprong toen wel verder. Maar ja, bij deze wedstrijd is het wat apart, want na 3 rondes dan gaat de score weer op 0. En dan mag het nog een keer. En nou ja, toen sprong ik dus verder dan de senioren en dan de rest. Dus daar dan winst dus de prijs eigenlijk, de hanger van het Koningsleppen. Dus dat is, daar is die om te doen. Ja, daar stipt het zelf wel even om. Het is een bijzondere wedstrijd voor de meesten thuis die het vierjappen net altijd volgen. Er is een soort van voorronde, die begint Aasen dan. En als je dan 4 keer naar springen, dan ga je naar de finale. Altijd bij het vierjappen, of bij de meeste wedstrijden, telt die sprong altijd mooi. Dus mocht je 20 meter springen en in de finale wordt dan vervolgens 90 meter sprong, heb je won omdat je in de voorronde 4e sprong had. Maar je film omkomt, dat zei Hannes ik al een beetje. Bij het Koningsleppen is dat net zo. En draait het maar om 1 ding en dat is die finale. Oké, mag je eerst kwalificeren. Maar als je ook Big Leagues in de finale 20 meter springt, dan telt dat als de ultieme score. De score die mooi telt. En dus is het altijd, ik nog wel eens zo, dat is meer opvallen, dat je dan de listen van Houron hier een tros pit, want ik ben er haast helemaal terug gegaan. Ja. Big Leagues vorig hier, Bouke de Jong, die sprong in de voorronde verder als uiteindelijke winnaar, Michiel Zielstra. Ja, klopt. Ja. Nee, dat gebeurt vaker inderdaad. Dus het is wat dat betreft wat een aparte wedstrijd, maar ja, het komt op laatst nog. De opzet, want het is hij is vanaf 2004 weer op Nij invoerd. Van alles her hien ze extra soort van wedstrijd. Toen hien ze volgens mij nog met 2 sprong en dat is in de finale nog 1 sprong hier, of andersom, ik weet niet precies. Maar de opzet die een beetje oors en nu hebben ze dus 3 sprong en dan nog een keer 3 sprong. Dus we normaal in de finale 2 sprong. Dus ja, het is soms ook een beetje van als toen al in de varronde sprong al een hele 4 haast del zetten. Ja, dan is het wel leuk om nog 2 sprongen te meiden, maar eigenlijk kan je beter gewoon zeggen van ik stop even. En dat wordt soms echt wel dingen. Dus van nou ja, ik liet onkomen 2 weer in of net. En ja, maar het is ik weer zo, dat is net zoals ik liet alles maar gaan voor die finale, want dan moest hij wel kwalificeren voor die finale. Nee, dan moest hij een goede afstand zetten, dat klopt. En zo, hoe verder dat springst, hoe letter dat destijds
Of dat is het beginnen meest in de finale. Ik weet niet of dat nog steeds zo is, maar dat wie altijd Bossa. Dus dan is het belangrijk dat hij eigenlijk als beste kwalificeert. Want als hij dan bijvoorbeeld nog net een echt 4 sprong had en de 4ste afstand is Santje meter. Nou, dan is het toch wel even van oké, ging ik die stok op scherp zetten of zet ik hem iets dichterbij dat ik misschien mijn 18 jongetje meter het helje. Dus nou ja, er zit nog wel wat een tactische overweging in. Dat is wel een extra element in deze sport, in deze wedstrijd. Ja, precies. Nou ja, eigenlijk is dat in elke wedstrijd was, maar omdat het nou weer op 0 begint, is het wel extra belangrijk. Ja. We binnen haast aan de wedstrijd aan, want jullie misschien ook wel de speaker op de achtergrond. Het waait een beetje hier in Burgum. Dat zeg je ook aan de vlagjes die er wapperen. De vlagjes die het toch wel een beetje verrieren dat er wat een vernuverige wind stiert. Want het waait net constant, maar dan in één keer komt er weer een windvlaagje op. Hoe is dat voor een fieljebber? Nou, op zich als de wind naar regen gaat, is het geen punt. Als toen naar de vlaggen sjoost, dan liep het er inderdaad in een regen. Vanuit de breg te komen, zeg maar ze krijgt die ik op een skong en toen liep het er inderdaad van de zijde te komen. En dat is eigenlijk wel funest. Vooral hier tussen de gebouwen, dan heeft wat die valwind. Valwind is misschien wat een grut, maar doe vernimt van wol als het maar in de stok zit. Dat wordt de onkomst erin. Dus het is alles behalve optimaal. Maar goed, in de regen is op zich wel lekker. Dan kerst nog harder rennen. Dan kan die pols nog verder in het water staan en kerst optioneel nog verder springen. Ik weet dat Jaco de Groot maar zijn 22, 21 zijn recordsprong ging ze gigantische win in de regen. En ja, dat kan dus heel erg voordeel halen. Ja, het Nederlandse record, dat had meestal dwaande, 22-21. Het is de scanse van Burgum, waar dat in elk geval al onvallen is. Toch Germ Terpstra, die als eerste Fries 22 meter sprong. Ja. Die is er Joet net bij, want die krijgt 1 keer per jaar een weekend vrij van zijn huid / coach Wim Terpstra. En dat is het weekend van de Zwarte Cross. Maar dan denk je, oké, grote favorieten zijn erbij. We verwachten het volle Joet. Maar Michiel Zielstra had dus in een doel 22 meter springen. Dus verwacht dat veel werk Joet. Nou, op zich 22 meter, ja, het zal een soort van algemeen doel wezen. Ik denk net dat het specifiek voor Joet het doel is. Ik denk dat Michiel als doel gaat om bij die prijs te pakken. Joet vaart hier het er een bon. En dat zal er zeker willen prolongeren. Dus ik denk dat dat zijn eerste uitgangspunt is. Alleen nog ja, als Germ mij springt, dan weet je gewoon dat je sowieso 20 of 21 mag springen, wil je 4 springen, omdat hij dat gewoon elke wedstrijd springt. Dus dat maakt het natuurlijk al wel iets dregelijker qua concurrenten. Is dat noffelijk dat de concurrentie er is of juist net? Nou ja, als je de concurrentie onkent of je kent je minder gelijk on, dan is het natuurlijk super dat ze er binnen. Dus ik zou altijd voor meer concurrentie wegen. Dat is het mooist. Alleen aan de andere kant, ja, het is ook wel weer fijn dat je in een soort van flow komt. Dus dat je een wedstrijd winnen, het doet toch meer mij misschien dan je denken. En al is het maar een 18 of een jongetje meter, als je toch de 4ste afstand van het dij springen, dan dat doet toch wat mij dat je verder dan een rest springen. En dat kan er wel voor zorgen dat je groeit in het seizoen. En dat is voor de meeste leppers op dit moment wel belangrijk. De krachttraining en de routine en alles zit er wat op. Ze weten bij de polsmaat, ze weten vanaf waar ze het beste onrennen. Dus dat veroorzaakt net een heel soort meer. Dus het is vooral belangrijk dat ze nou een soort van ontspanning krijgen in hun onren en insprong. En dan begint echt ding te rennen. Dan begint ding op de grond te sluiten. En dan helpt dan, per wedstrijd winnen, helpt daar zeker mee. Ja, wat je hier op de wedstrijd die daar is. We binnen los. Wieger Piet Haarsma van Langwaar. Die maakt het de eerste sprong. Ja, springt gelijk. Voor het water, net een... De vereniging in Drielst. Nee, dat is vaak zo'n ondankbare taak, moet ik het absoluut niet nemen. Maar de eerste sprong is altijd een beetje... je kan ik veel werk deel zetten, maar... Ja, het is eerst even chef van oké, wij maken de pols opzetten, hoe weer het joort. Zo, dit Hannes Walda die springt hier wierd. Maar ik heb hem vorige week zo'n spring in Weesum. Dat verbeterde tot 2 keer zijn persoonlijk record. Dus ik denk dat het voor jou wel gebrand is. Nu de holle sprongen daar 16-18 en ik ga die sprong zien. Ik denk, die jongen kent het direct nog wel over de 18 meter. Maar
dat Sjok hem ook nog wat wandelen. Dan maakt die pols dus krijgt even ietsje dichterbij staan of hij maakt iets harder in, zodat er genoeg momentum had om vol hoe dat kantelpunt te komen. Alleen het is wel een beetje vernest. Maar een bierpak beginnen, zodat het nog 30 graden is, dan is het nog een verhaal. Maar ja, dan word je eigenlijk gelijk even douchen en je voorbereiden voor de volgende sprong. Ja, je spieren worden toch even koud. Dus snel omklaaien en een klein maatje voor de volgende sprong. En Femke Minema stiet nou klaar. De toeskansen van de vereniging in Burgum. Ja. Efter haar Sjugjo Nina van der Vliet. En je sjuggen een pompenblad shirt, dat lezen we haast even uit. Want we sjuggen eerst naar de sprong van Femke Minema. Ja, degelijk sprongje. Degelijk de kantoer voor een eerste keer. Net wie het, zoals Hannes zei, dat wil je net in de eerste. Nee. En ik zei al, dat shirt van Nina van der Vliet, dat Sjugjo Gouders voorbij komen, het pompenblad shirt. Dat is de leider van het klassement. Die mooi dat shirt onloeken. Ja, we zullen op een middelste scores dat Freek Kramer kleest. En dat betekent dat Jelte Volkers maar volgens mij zich ook aanmeld had. Ja, die stiet op de lijst, Jelte. Ja. En Frederik die zou stredden springt nog eens tweede. Dus die had hem niet schrikt aanmeld, want we hier vregen binnen aanmeldings. Dat voelt aan. Frederik Kramer in de mixklasse. Ja, en Freek nou ja, is eigenlijk een mixklasse springer, maar is eigenlijk ook heel wijze, maar het is Jedder een topklasse springer. Alleen nog ja, hij dit seizoen nog net, het rent nog net zo goed hij waarschijnlijk in de holle had of wat hij kent. Is een sprong, gaat op zich wel kreeg naar de andere kant. Maakt het een goede eerste sprong. Nou. Ja. Frederik Kramer is blessure west onder schouders en had dat toch het hier een beetje kalmer oppakt. Maar had net al te best hier, zoals hij zelf zei. Nee. Hij baalt als een stekker, is net tevreden. Zit nu in de mixklasse, de topklasse, de boppen. Daar zit de grote kanon. Ja. Hij moest een stap waarom dan. Hij begon er wel. Maar je kan ik degraderen in het vier. Ja. Sander Posma. Je gaat wat uit koers en ja, dan verlies je dus gelijk meters. En dat is jammer. Hij shot even naar de meter Bart van Wegmaker uit. Zodat ik zo weinig mogelijk druk in het zonbed aanlid. Of nijlid. Ja, Hannes zei het, de meter Bart, dat is die man daar in de jazon. En die man, die kennen jou echt wel, als je vierjepper fan binnen. De recordkampioen, Fries kampioen en de record koningsjepper. Record koning dus, woon hem 6 keer. En dat is Marit van der Wal Ikslagen. Die kende dus goed doorheen. Dan hebben we een vrouwelijke kampioene. Vraag is of zij dat helpt. Dat is toch mooi met je vierjeppers, hè? Want je bent dan een beetje van, nou wij nemen afscheid van de sport, want we doen er alles voor. En dan vervolgens in je het zandbed om te vaaien. Door wat analist bij Omroep Friesland, je kan het net loslaten, hè? Nou ja, goed, al die jaren dat je het zelf op hoog niveau dient, haha, ik hoor dat voor jou dient, hè? Dus ja, ik vind het meer als logisch dat je dan dat je een taak op je neemt, ja, om het wel trottelen te gaan, zeg maar, voor de rest. Dus, en dat is op zich een leuk werk. En dan had ik nog mensen wijs die toch, hè, dus. Hier, de prinses van Verlien hier, Nina van der Vliet. Sjen wat die ken. Ja, maar een supergoeie onren, alleen nog ja, dan ze rent als een kanon. Alleen nog ja, dan weer het dreger om die insprong goed te pakken. En hoe zeer is dat ze er eigenlijk mijn hoorn een beetje om voorbij zit. In ieder geval hier ze een fractie van een seconde dat ze de pols net in bedwang hier. En dan, dan mist eigenlijk de eerste klimslag. Waardoor het alle wat te snel gaat. Ondanks die hudde onrin springt ze wel over het lintje. En ja, hier bij de senioren liep het even goed te gaan met Fijken. Maar nee, hij helpt correct de derde punt net en begint echt met een wiertpak. En kan zich echt melden bij de douches. Wat je net wilde dus. En dat snap ik wel, dat Hannes dat zei, want het is koud. Isbrand Haastra. Degelijke sprong. Ja, mooi. Uitsprongen springen. Gooit een gelijk oer het baltje. Oer het oranje baltje. Het valt me wel op dat de eerste sprongen gesapig binnen. Klinkt misschien wat doorheen, maar kalm. De rest. Het is een beetje veiligheid voor alles. Ja, is dat een tactiek? Nou, weet ik eigenlijk nog net. Ik ga ook op een wietsprong, jongen. Dus het is net zozeer veilig. Het is... doe maar
precies even het plakje weten waar de pol steen maat om eigenlijk de tier te krijgen om hem dus zo 4 goed te klimmen. En ja, dat kan soms fracties van 4 of 10 centimeter verschil wezen. En ja, als dan een wien naar rechts gaat of ja, of het is je eerste sprong, je wil eerst eens even een afstand deel zetten voor, om te zien hoe het gaat. Er even een beetje inkomen. Ja, dan ja, misschien is dat veilig, jong, maar ja, je wil toch het liefst wat een opbouw gaan in zo'n wedstrijd. Dus ik denk dat dat een beetje de reden is. Maar zo'n als Fijke krijgt de tendentie zich er misschien wel een beetje in versioen hebben. Want ja, je begint leven net maar in wie het pak inderdaad. En Irisa Maats van Surhuisterveen springt ik naar de overkant. ja. Ja, veilig. Zet in elk geval een afstand del. Ja, je hebt gewoon heel eind koers. Dus ja, dan verlies je wel meters. Dat is Denk je zonde. het om. Op haar thuiskansen ik in Burgermere. Dan gaan we terug naar de middelste kans. Jaring, ja, Jaring Wienstra. Uit Halm. En Jaring die had hem goed, maar die pols te 4. Loop insprong markeren, niks aan. Deze stok stier naar mijn idee gewoon iets te 4 in het wetter. En dan komen we uit bij de derde wiertsprong van de dag dus. Ja, de senioren die winnen van het wietspringen. Die springen in die wiert. Dan kunnen we terug naar de eerste skans B, zodat je dan mooi hiet. En dat wordt Aasten Hielke Brouwer die hem klaarmaakt. Van Arem. En je hebt bij de afdeling van Weensum. Hielke Brouwer, dus juist dat hij had nog, hij is druk aan het squatchen. Wat er in de hoorn had, dat is haarspray. Geen haarspray, maar haarspray. En dat is een soort van kleverige substantie wat er even op zijn klimboom spuit en op zijn hoorn. Volgens mij is de bus Ja, daar zit hard er vol leeg. meer in. Nee, je moet even goed spuiten. Ja, nou van de concurrent, ja dat ken ik, dat maakt er niks uit. Dat is toch een beetje bij het vier lippen zijn. Je broek ook wel speel ik vaak wel. Als je een hoop plakken de hand, hij had het op een voet, dus bij de damesshow inderdaad, of bij de famkes, maar ik zeg ze Janne Galema van Borkum, die springt je gelijk oer het baltje. En dan zien we Erik Galema, je mij een hele dreigende sprong. Alleen nog, ja, juist het op het kantelpunt draait die stok helemaal de verkeerde kant uit en moet er dus loslaten. Hij ziet al aardig heeg, dus ik denk wel dat er het plakje te pakken had. Alleen nog, ja, je moet er recht oer. Ja, dat klinkt heel simpel. Maar zo simpel is het net. Nou, die senioren nou Tjebbe Galema, maar misschien laat hij het even zien hoe het bom had. Tjebbe mij de oor in. Had hem nou goed en ja, ik deze pols get te scheef. Hij maakt het de dames gewoon haast wierd. Maar ik zou zeggen, misschien heeft hij wat les van de wind. Dus juist dat die vlaggen, Ja. dat het een beetje onhelpt en ze waaien ik echt die kant uit. Nog hadden wat lichtere springers daar vaker iets meer les van dan de wat zwierdere springers. Ik kan natuurlijk neigen als het 50 kilo best of 100 kilo, dat had wel invloed. Ja, die wind die spelen toch meer parten dan wij denken. Ja. En dat is ook wel logisch. Ik zou al eens dit een beetje in een wien. Het is wat vlagerig. Ja. En als iets vervelend is, dan is het vlagerig. Want kan haast beter constant waaien als dan weer net, dan weer wol. En dat is schande. Ja, en dan is dan ben we in een mixklasse eerst even uitsprong. Want daar missen een aantal jeppers. Dus daar leidt het nog even stil. Dus wij focussen dus even op de famke stapklasse en op een jonge stapklasse. En daar staan alweer 2 springers klaar. Op de famkes scoorstje als het goed is. Riks de Vries klaar. En we zullen zien wat zij in haar eerste sprong doet. Neemt het diert. Had om beide voeten een klimbonsje op dat woord. Ja. Ja. Het is volgens mij een van de enigste die het had. Had hij terug denk ik genoeg grip met beide voeten. Kiet heel rap hoor. Ja.
maar wel mooi jocht. Dus op zich is dit wel een goed uitgangspunt. Het is wel grappig, want vaak hebben ze alleen nog om hun klimvoet een klimboon en dan hebben ze wel genoeg grip met die orenvoet. En ja, de meeste leppers zien het eigenlijk net zo lekker in, dat die voet een beetje afknelt. Dus vandaar dat ze vaak in je voet de boon hebben. Maar Rix die had het om beide. En dat vind ik leuk om te zien. De baan had ze voor grip. Dat had je denken, waarom hadden ze die baan überhaupt om? Daarmee hoorde je grip. Had je de pols ingaan. Hier de sprong van Hidde Galema. Ja, dit liep het erop. Hele goede sprong van Hidde Galema. Spring hier. Keurig. Ja, dit springt al 3 meter verder als waar het bal leidt. En dit is een mooi uitgangspunt. Zullen zelf ook blijven maar wezen. Krijgt gelijk de telefoon in de hoorn drukt. Waarbij het even de sprong analyseren. Dat is de VAR bij het vierleppen. Altijd een familielid meenemen die de sprong filmt. Ja. Dat zul je een heel soort zien. En het boltje kan behoorlijk naar achteren. Ja. Ja, of naar voren, hoe is het besjost? Dat is me krijg hoe is het besjost. Gaan we terug bij de Famkes. Mooi Elze Klein Velderman. Ja, dit lijkt er keurig te gaan. Werpt zich oer dat lijntje. En nou ja, ik zei een degelijke sprong. Wils wie 60 meter zo'n 40 noteren voor Hidde Galema. Iemand die daar makkelijk overheen kan springen is de volgende springer. Jorrit Boustra uit Reduzen. Ja, nou beginnen de echte kanonnen. Let jou dan even op een heel mooi fenomeen. Want Josje de rugs in beeld krijgt nog een beetje in de coach van Jorrit. En die stiet heel wijd de kans. En nou je denken, wat doet hij? Nou, dat is de afstand die Jorrit aan zijn draven zal. Want Jorrit is een van de weinigen die dit seizoen net helemaal de skansje draaft. Dan zul je zien dat het nou intussen onpast had. Oh, net helemaal. Hij is wel iets verder dan dat we wend binnen. Maar hij had Oelishan, maar zijn coach Wim Terpstra. En die zei, als het nou eens heel wijd de skans begint, dan kan die oren net helemaal misgaan. Want ja, daar haast minder oren in. Hij kreeg een beetje de lachers op de haan, maar hij springt heel fier. Dit werkt als een trein. En toen zei Wim Terpstra, zijn coach dus, dan beginnen we van nou weer verder mooi die oren in. Ja. Dus komen er een paar passen bij. En dus zijn ze nou net heel wijd de skans, maar dan krijg je iets zo in. Hè. Het is een mooi fenomeen, want ze hel je eigenlijk ik de meters uit de afstand. Hoe dat zit, dat vreeg ik aan Hannes. Die kan dat heel goed uitlezen. Maar we willen eerst even deze sprong meenemen. Jorrit Boustra had dus ik dat shirt on, mooi de pompenbladen erop. Is klassementsleider. Mooi terug, die liet ze onderin. Wat kan hij nou? Ja, dit liep het erop. En Jorrit je gelijk al richting de 18 meter op het station. Zo. Ja. Roemoedeline. En dit is mooi om te zien, want inderdaad, hij had net de allerhutste onderin, maar het is een grote sterke jongen al. En de insprong is toch de basis van een goede sprong. En dat wordt er heel beheerst. Hij springt heel beheerst in en kan gelijk beginnen met klimmen. En dat ook gelijk vertuten. Wils wie zorgen dat Alland Haanstra eigenlijk al gelijk met de tweede ronde begint. Klopt dat? Ja. Ja. Nee, die is opschoot. Die is opschoot in het klassement. Het klopt, dit is geen verspreking van Hannes, want ik hier het krijgt al. Zij stiet als tweede op de lijst, de papieren lijst, maar in de computer stiet ze als één lijst. Hè. Aan wie is een letter onwijzig? Dus is letter binnenkwam en daardoor is het even opschoot. Ja. Ik zeg, krijg ik al toen Nina van de Vliet sprong, die wie treden. Ik denk, hé, Alland is er net, maar ze is er dus wel. Ze krijgen omkwam. Wilst wij een 18 meter 49 kennen noteren voor Jorrit Boustra. En ik weet dan vaardig die toen die ik zelf ook met kennis leerde mij. En de vaarronde is inderdaad, zeiden ze, dat krijgt al Bouke, die hier al gigantisch 4 sprong. Maar heel bij de finale stier ik nog op nummer 1 met 18 al wat. Toen werd het in de laatste ronde dat Michiel nog inderdaad een dikke 21 sprong. En diezelfde Jorrit Boustra die sprongen nog wel in. Hè. Dus wie ik had Michiel net dingen hier, dan wil ik gewoon een jongen met deze prijs naar Hoestagang. Dus ik dat zo voor Fiona misschien wel kennen.
Dat is nog nooit gebeurd dat een jongen het won had. Want eigenlijk is er echt net echt een prijs voor. Want de worst koning en bij de jongens wil je prins. Maar ja, wat gebeurt er als de prins verder dan de koning springt? Ja, wordt het dan een prinskoning? Het wel best dat er een junior via de sprong, 2 keer in de skiernis. Wisse Broekstra en dus Michiel Sielstra verliezen hier. Maar dat win junioren. Dat is wel... Nee, ik ga toen echt niet. Michiel net. Michiel wie als senior. Vaart hier. Ik weer erbij. Dan springen we verder met Reinder Haastra. Reinder, deze stok, die gaat te scheef en dat merkt de cel weg. En ja, dan lit er hem eigenlijk rennen. Dan lit er Bart even rennen. Dan meet er mij even mee te smijten. Bart heeft intussen de jas uit. Ja. Die denkt... het Sintje komt erbij. Het Sintje komt er nou weer bij. Erop. Ja, ze staren gewoon toch weer steeds meer wat mensen in de bult oprennen. Het is mooi waar om nog even deze wedstrijd mee te pakken. Dat is mooi om te zien dat ik dan in het begin zei dat het in die bij het Philips is dat ze heel mooi de wedstrijd, het is nog net heel mooi de wedstrijd, maar dat ze dan wat later binnenkomen. Ja, meestal maar eerst hebben we iets. Stroomt mooi terug. Ja, het is toch de hele jongen nog, dus in wezen kerst hoe een oor kan bewijzen van spreken ook nog wel komen. Maar goed, het kan dan ook wezen dat je de knaller van de dij missen. Dan zullen we naar Hieke Vogel van mijn naam. Ik jerde dat ze zei, ik pak de al van hele meter pols, dus ze is wat van plan, joh. Maar deze stok, die krijgt ze lang net door de derde punt. Dus of die jongen wat sneller, of die pols mat een stukje dichterbij. Want hier kwamen ze lang net op daar. Ik zat echt een beetje twijfelend van, waar leidt het nou aan? Ja, ze zit in die omheen van hoe gaat het nou mis? Ja, het lijkt volgens mij net onrin insprong. Dat zeggen alle strak en goed uit. Evalueren. Zijn pols wat hier langer wordt, is er echt wat zwierder. Dus ja, daar maak je misschien wat rekening mee houden. Misschien dat het is, maar ja, het kan van alles wezen. Nou, dan ben we officieel onder de tweede ronde begonnen. Wieger Piet Haarsma. Van Langwaar stiet op een schoonskleer. Sprong krijgt keurig degelijk naar de overkant aan. Ja, nou is het zo dat bij die mixklasse maar 2 überhaupt een afstand deel zet van de size. Dus dat is net een hele goede score. Eén daarvan is wel Wieger Piet Haarsma. Dus die staat op 15:37. Nou kan het wezen dat hij daar ook heen maat. Ja, shit, het lijkt heel goed again van Wieger Piet. Krijgt hem ook mooi op dit punt. Pak je laatste slag. Ho! Springt je al oer de 8 meter, denk ik. Want dat baltje dat leidt op de afstand van Freya Kramer. En dat weer Santje 54, klopt dat? Wat ja. Is? En daar springt hij dan eigenlijk dikke meter heen. Dus ik weet net precies uit de hollen wat het persoonlijke record is. 8 meter nieuwtje lees ik je. Dus ik denk eigenlijk dat wij hier de eerste persoonlijke record te pakken hebben. En hier zien we Hannes Walter en die maakt direct een hele goede sprong. Keurig dingen. Maar die Wieger Piet. Dat houden we in de gaten. Dat is een mooie uitgangspunt dit. Wat komt er op het scorebord? 8 meter 50. De handen kan op elkaar voor Wieger Piet. Spring je meer dan 30 centimeter voorbij zijn oude persoonlijk record. Pakte heel goed de laatste slag mee en hier is het tevreden mee. Ja, die had al een goede jong. Maar hij mag nog een keer. Ja, dus het kan van nou alleen nog maar volle beter. En ja, dit is voor Freya Kramer echt leuk. Wissel, het baltje wat gelijk een meter opschoot. En ja. Freya Kramer staat op Santje 55. Wist u wat voor blessure precies met de schouder hier? Nee, hij hier echt heel last van de schouders. Oh. Meer moeten er net op zitten. Oh. Maar het ziet net goed. Nee. Hij is wel weer waarom. Hij Dus had die pols ook een heel eind uit de hoorn. Dus ja, die schouders krijgen op zich echt wel een opdonder. En Jere, Femke, die maakt het Jere echt een hele goede sprong. Femke Minnesma verbetert haar volgens mij flink met haar eerste sprong. Dus dat is juist toch dat, het is eerst even een beetje oortaast, even zien wat er al hier gebeurt. Is die op 12-0 size. Daar gaan we weer heen. Dat is ontnauwd goed voor een vierde plak.
Eerste plek is Janna Galema. Mooi. 13,62. Even een watje, even mitten. Denk ik dat in de middelste secondes Frederik Kramer haast giet. 13,19. Een meter verder. Keurig. Freek Kramer, meisje onderin. Dit liep het goed te gaan voor Freek. En dit gaat echt richting de 18 meter. Ja, oer de lijn van jongentjes zelfs. En die plaatsen denk ik je mij wel, nou ja goed, ik zou zeggen bij de finale, maar ja, daar weet je eigenlijk nog niks van, want we krijgen natuurlijk naar de senioren, maar dit is in ieder geval een goede sprong om, nou ja, om mij te nemen. Ja, de mixklasse die mooi naar de finale. Ik. Ja, een jongetje in meter 21 komt er voor Freek Kramer op een bord te staan. Dat is Fortendalix weer de nummer 1. Ontnauwt. Ja. Wieger Piet Haarsma stiet er, krijgt efter, mooi 18,50. Ja, de volgende treien springers in de mixklasse sprong de eerste ronde alweer wierd. Dus we hopen dat we daar nou echt iets meer droegsprongen van krijgen. Dan gaan we naar Sander Postma. Sander past mijn meisje onderin. Ja, dit liep het erop. Dit gaat mooi. Ja. Hij komt perfect met zijn klimslagen uit. Is er echt zichtbaar blieft mij. Dit is een hele keurige sprong. Ik weet net terug wat zijn persoonlijk record is, maar hij kwam qua klim perfect uit. 15 draaien size is zijn persoonlijke record. 36. Dus daar kunnen we nou wel eens op hoe heen wijzen. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het wel 15 heel is. Dat watje we nog even nou. Dan zou het tweede persoonlijke record wijzen. Goed. Ja, dat liep het erop. 15:43, een nieuw persoonlijk record. En nu zullen we weer de Famkes. Nee, deze sprong je te scheef voor Nina van Vliet. En dat is jammer, want die pols die stier 4. Maar volgens mij is hetzelfde als in haar vak in sprong. Dat ze er eigenlijk een beetje met een blastje onklapte. En ja, dan mat er voor rug gaan, want anders dan klimt straks wat achterom en dan is hem kwijt. Dus dat is jammer. Fijkenstelling werft mij de onderin. Mij wel wat meer pit in Fijken, want ja, ik nou helpt er het kantelpunt net. Tweede keer wie het. Ja, het zit hem wat in de loop. Hij schokt er wat hinnen. Ja, er mij even wat meer pit in. Ben het inkouden en liept bij het Heidenskip. Ja. Liept nou het wetter in dus. De tweede voor hem. Ja. Oei. Dan moet alles op die laatste sprong omkomen, Hannes. Ja, hij moet er even... Dat is net noffelijk. Ik zou hem echt net heel veel dichterbij zetten, maar... Combinatie 4 centimeter, 10 centimeter dichterbij. Iets meer pit in die onderin. En ja, dan mag het maar in de laatste sprong. Maar goed, het zal wel een klapper worden, maar dan wil er straks meedoen in de finale. Het is toch altijd discussie hè, bij vierliepers. Pakken we de eerste sprong vol gas of nemen we geen risico en zetten we gewoon überhaupt een afstandel? Isbrand Haastra dan van het Heidenskip. Meiden onderin. Isbrand Haastra had nou... Keurig. Ja, keurig de titel te klimmen. Ja, keurig goed sprong. Ik vind het toch altijd leuk. Ja, nou, hij is dan Isbrand Haastra. Nou, dat is natuurlijk een Haastra uit het Heidenskip. En ja, het is in zekere zin toch echt wel een familiesport. Hè, dat jullie hebben een soortzelfde naam. En als je zo'n jongen als je springt, dan zie je echt wel echt een Haastra motoriek. De riemen rond. Dus dat is toch echt wel altijd leuk om even te zien. De familiemotoriek. Ja. Maar dit is een mooi uitsprongje. En wat nog. is de familiemotoriek bij de hand? Daar komen we aansnemen op. Ja, Want eerst ja. even een verhaal in Dat man is nemen. Irsa Maats. Ja, dit liep het. Nee, dit je te scheef. Dat is jammer. Dan hebben Over 62 is hij naar vak ingesprongen. Dit zal ongeveer hetzelfde zijn. Dus die verpettert had denk ik net. we komen naar de middelste scores voor ten dadelijk stroog. Jarig Wijnstra die kleer. Ja. Van Halm. Nou ja, kom op jongen. Zo hebben we heel Friesland van Tjerregaast en Halm. Ja. De jongen is een gigantisch talent is jongen. En ja, had de laatste
Hier, nou, ik zei, hij had de potentie die er bij de jongens had net helemaal terugzetten, maar hij is een hele mooie, degelijke mixklasse springer. Had er een soort aardig denk ik nog steeds in, want hij springt nog steeds. En ik hoop dat er nou wel even een mooie afstanddeel zet. De oren liep het goed. Zit goed in de pols. Had nou de tijd om te klimmen, maar ik deze pols. Get net over het deerpunt. Gooit hem weer om. Ja, het mag toch correct even mij zitten. Tweede keer wie het. Ik hij. En dus moet ik voor hem in de allerlaatste sprong komen. Ja. Dan gaan we naar Janna Galema bij de Famkes, denk ik. Ja. Want die staat al klaar. Die had al de eerste afstand staan. Trekje 62. Ja. En als dan krijgt hij vrij rap, maar het is een snelle klimster. Ze zit gewoon licht in motoriek. Ren, klim, uitspring. Dit gaat makkelijk hoor. En het is gewoon mooi springen om te zien. Dus wij volgen je even haar sprong. Ze kipt hem nog even een keer in de holle nij, wat ze maar doen. Terugrennen, kap omhoog. Dan doe ik dit en doe ik dat. Het is altijd goed om nog even de sprong te visualiseren. En om je te focussen op één onderdeel van de sprong. Waar je echt opletten, waar je op het goede moment ontdenken. Als je er binnen. En hier is dat haar insprong. En deze pols liep het stil te staan. En dat is jammer. Dat is heel jammer, want deze stier op het deerpunt. Dus deze stier goed. Heel weinig verkeerd in deze sprong. Het is altijd lastig van de zijkant te zien waarom dat er nou is maar gelijk scheef gang. Want wie deze sprong recht door gang, dat denk ik dat de handen op elkaar zullen kennen. Maar gelukkig hebben we nog een derde sprong en ik denk dat ze, dat ze zich in ieder geval voor de finale wel plaats had. Maar we wachten nog even al. We zijn nog maar heel bij de tweede ronde. Nou, dan ben je alweer een laatste mixklasse springer van de Junta. Tjebbe Galema. Eerste jongens even hier. Hielke Brouwer. Op zich net een rare sprong. Ja. Dan gaan we nou naar Tjebbe Galema in de eerste of de middelste secondes. Had de wind stabiel in de reg, dus op zich zoek net lang wat je Tjebbe. Het is minder waaiing van mijn gevoel. Ja. Dus dat is top. Sintje breekt terug. Het wordt nou simmer in Friesland, dat is heerlijk. Ja. Tjebbe Durk, mij de oren. Dit shot er goed uit. Dit liep het in ieder geval droeg voor Tjebbe Durk te gaan. Is een goede tweede sprong. Komt een beetje raar uit de pols, maar hij laagt het. En prima sprong voor de centimeter, maar Tjebbe Durk het af. Tjebbe zet er mooi in elk geval een afstanddeel, want hij sprong eerst wierd. En dus hij is pas de derde in de mixklasse die een afstanddeel zet. Dan watchen we even nou wat er op het boord komt. Ja. Daar komen we haast op. Ik moet nog even hebben hoe die Haanstra motoriek. Want die cliffhanger die wie me krijgt beloofd. Nou, we kennen hem wel even volgen straks. Het is gewoon een manier van rennen. Ja, hoe maak ik het uitlezen? Het is... Ja, laten we ja, dat doe maar de rest van de Haanstra's kennen, wordt het herkennen. Lijkt het Ja. zo zeggen. We pakken Haasten mooi. Ja. Ja, Riks de Vries dit parageer. Dit gaat iets te snel inderdaad. Nou ja. Je mag het allereerst maar even, allereerst doen en allereerst hetzelfde doen. De onrem moet elke keer even snel wezen. Je moet op hetzelfde plakje afzetten. Zodat je hem op hetzelfde punt kan vastpakken. En als er één onderdeel oors is, dan verhoren alle variabelen. En ja, dan wordt het lastig om daar een pols precies op het goede plak te krijgen. Dus ja, hoe verder je wil springen, hoe nauwkeuriger alles op het rond moet sluiten. En die dat wel kent, had Jere nou bij de jongens op zich de pols op het goede plak. Dit is de tweede sprong voor Galema. Verbetert hem volgens mij wel. Alleen nog, ja, hij shot dat balsje van Jorrit Bouwster al eens. Nee, ja, dan moet nog wel even 12 hele meter bij op het station. Ja, Hidde staat op 16,47. Ja. En hij moet naar 18,49. 2 meter in die. Dat is de 4. Van nou, er komt nog een sprong. Krijg gelijk weer de analyse van de camera, de
liep bij Sjen van waar hapert het nog, wat dan het goed. Het is altijd een goed instrument om achter de hoorn te houden. Om te weten wat er nog wel of net goed gaat. Maar soms is het echt gewoon een kwestie van je gevoel een beetje vertrouwen. Wils wie de famkes zorgen dat er een handdoek het wetter inwaait. En ja, ik zie dat Else Klein Velderman een orenhanddoek aan het einde van de schoons deelleidt. Ik weet net recht waarom dat ze dat doet. Misschien moest ze erop aanzetten of op uitkomen. Ze rent nog een keer weer waarom. Ja, dat is een bijzondere wedstrijd daar hierin. Ik denk, ja, of de aanzetplak is wierd, maar ja, dan moet je gewoon de matten omdraaien. Dat is gewoon, dat mij gewoon als lepper. Ja, die matten mag net wierd wezen, maar volgens mij is het net inspringen daar echt lampen. Nee, volgens mij ook net, nee. Dus misschien is het iets wat Er is iets gebeurd. Pres doet of dat ze maar op dat plak aanzet, maar dat liep het mij net ideaal. Maar we zullen het zien. Else Klein Velderman. Zet Waar in dit ieder geval helpt het. goed aan. Ja. En deze pols liep het heel goed te gaan, maar nee. Het vertekent op het laatst wat. Ze gaat te vol uit koers. En ja, dan hoop ik dat ze nog een handdoek oer houdt. Want die is al wierd en die oren die leidt nog op het einde van de schoons. En dan hebben we echt al een hieke vogeldag. Dus dan vlingen we de wedstrijd in. Dat zou wel weer de tweede ronde wezen. Ja. Dan gaan we hier nooit de kwart oor in op de eerste schoons van Jorrit Boustra. Ja. Want op de middelste gebeurt even niks. Want daar is de mixklasse klaar. Kom we haast op. Sprong krijgt 18,49, maar we zeggen Wieger Piet 18,50 springen. Dus ja, hier stier virtueel even op nummer 1. Maar ja, de mixklasse had iets verder sprong. Wat op zich ik wel van hun verwacht wordt. Maar we zullen zien wat Jorrit Boustra in ziet waar de sprong doet. Jorrit mooi de kwarte oor in dus. Focus. Ja. Candy oer de 18,49 heen. Hè. Hij stiert bij de jongens op plak in. Deze onderin is keurig. Begint met klimmen. En deze pols ligt heel goed te gaan. Dit gaat oordelen punt. Ho! Jorrit had de tijd om voor de tandsprong te gaan. Ho! Jongen. Dit is heel vier. De show dat baltje ligt met 18,50 meter en dit is misschien al wel 20 meter. Jorrit springt in 20 meter. Dat kennen we Dit is ongekend. Dit is 12 meter verschil. Je show omdat je een heid springt. Ho. Blauw hingje. Hij schrok er zelf van en we show dat zijn memme zich haast om Jorrit in ieder geval even bij de hoorn te krijgen. Want hoe vier is dit? Terecht, we houden het in de gaten. Jongetje 93, klopt dat? Ja, Jongetje 93. Krek geen 20 meter, maar ongekend wat Jorrit hier doet. Ja, wij jaren Hannes Sissen. Er is nog nooit een jongen die het koning waard. Dit is een nieuw persoonlijk record. Zo. Maar dit is wel even een sprong. Ja, je verwacht je gewoon mooi dat er een 20 meter komt. Maar het kan soms was heel lang worden voordat hij komt. Dit weer top. De Ceres zijn onderin. Het weer was zijdes kort maar krachtig. Maar het weer vooral gecontroleerd. En ja, kan mij zijn klim net helemaal lekker uit. Wils wie hier zeggen dat Hieke Vogel hier Alland Haanstra is dit. Sorry, ik zeg het verkeerd. Alland Haanstra die springt gewoon ik. Dat is exact. Die weer omdraait. Kan in het klimmen net helemaal lekker uit. Maar om nog even rond te gaan op die sprong van Jorrit Ceres dat er in de ene laatste slag eigenlijk correct net lekker uitkomt. Dat Jorrit zich moest zakje letten. Maar hij hier de tijd voor om zich nog zakje te letten. En op mij zeg maar uit de pols uit te springen. En ja, jongetje 93, wat een afstand voor deze jongen. Daar geniet je van. Hè? Daar doe je het voor. Dit is ik mooi om te zien. Je zegt dat Jorrit met zijn coach Wim Terpstra. Dus hebben we er even over. Ja. En even voor je een beeldvorming, die pols is 13,24 meter. De wedstrijd is 12 meter. Nou, ik denk dat Jorrit hier voor 8,9 meter hichte naar beneden kwam. En ja, doe wat maar eens een keer. Je springt binnen een paar seconden een 1201 kapwenning qua hichte en lengte hinnen. En ja, de volgende springer, Reiner had dat action natuurlijk, maar ja, toch even naar het maar eens, of in ieder geval geen van je eigen wedstrijd doet, maar ja, het moet alweer even mij zitten. Ja, Joris ziet op plak in bij de jongens. Ja. Even gauw tussen staan. Hiddege allemaal 2 en Sander Postma op 3. Maar ze mogen nog wel een keer springen. Ja. Dan gaan we nog even naar de famkes. Want daar mooi Hieke Vogel nog van mijn naam. Die sprong wierd in de eerste. En dus maakt ze nou
Of mat, ja, eigenlijk wel. Ze Ja. mat een afstanddeel zetten. Want anders komt alles op de laatste sprong aan. En dat wolle je net. Mooi vlagerige wien. En Alland Haanstra die we correct zijn springen, die sprong 30 meter zandje. En dat is correct iets minder dan haar persoonlijke record. Maar dat is voor haar wel een seizoensrecord ook. Dus is echt goed op dreef. En ja, had een mooie opbouw tot nota. Over 24, 30 zandje. Dus ik ben benieuwd naar haar derde sprong. En ja, ook voor Jorrit Boustra is natuurlijk een mooie opbouw. 18:49, 19:93. En ja, we moeten nog even de derde ronde afwachten. Maar we hebben tot nota al 3 persoonlijke records in de eerste 2 rondes. Dus dat belooft wat voor de rest van de jongen. Ja, die schaatsen van Burgum met Gouders recordsprong. Ja. Waar zit hem dat in? Nou, het is vooral echt de aanmetingen van de scores wat deze scores heel goed maken. Dus toen hast is maar bepaalde aanmetingen waar een scores om had verdwan. Zijn scores bijvoorbeeld van onderkant bodem tot bovenkant, maar tussen de 73 en de 400 meter wijzen. Minimum, maximum, nee wat mag ik zeggen, minimum is geloof ik 91 wetter, maar er zitten nog wat variabelen in. En in Burgum hadden ze zeg maar de uiterste onhouden, het zonbed leidt ten opzichte van de scores heel leeg. Waardoor dat je automatisch heel vier kan springen. Er komt bij dat de scores weer op je rennen echt een beetje veren, wat je extra gang bijhouden. Nou, misschien had Hieke Vogel daar no baat bij. Dus joh, in haar sprong deze liep het heel goed te gaan. Get ze scheef, ja. Dat schande. is verrekte jammer, want ze ziet al mooi heug. Eigenlijk vergelijkbaar met haar eerste sprong. Toen strok ze, want toen stierde er wat te 4. Nou stierde het wel goed, maar gang ze wat scheef. Dus hopelijk voor Hieke Vogel had ze straks in de derde poging een beetje een combinatie van beide. 2 keer wie het nou dus. Een rugtoer, ja. Het komt on op de laatste sprong voor haar. Ja. En het valt me op dat een heel soort prima rugtoer liedje te gaan. En onderaan toch krijg ik het wetter in gaan. Ja, het is altijd lastig van de zijkant te zien waar het dan precies aan lijkt. Maar deze scores van Burgum, ja, die binnen dus, dat rent gewoon heel lekker, heel reactief. Waardoor dat je dus eigenlijk al een soort gang in de pols mee krijgt. En omdat je dus ten opzichte van oren misschien iets hoger in de pols als zitten, spring je automatisch verder. Nou, laten we hopen dat Hannes Walter hier verder komt als hij 50-24 van krijgt. Deze sprong liep het heel goed again. Nee, los. Oeh, dat zit er tjen aan. Dat scheelde heel weinig. Oors dan weer dit echt voor hem een nieuw persoonlijk record geweest, dat weet ik zeker. Want ja, de scores van Weensum ben echt super, maar net zo vier, je springt in wezen net zo vier als jaren. Dus wie Dan gaan we naar de middelste scans, want Ja. daar is Wieger Piet Haastra. Komt-ie? Ze krijgt goed voor 58 en deze sprong liep het echt heel goed again. Springt er nog een keer verder, ja! Wel een nieuw persoonlijk record. Ik denk dat dit al richting de 78 gaat. Zo. Hele goeie. Hij springt 2 keer zijn eigen record. Ja, dit liep het erop. Hij is in vorm. Een mooie opgaande wedstrijd voor Wiegerpiet. Ja, dat ben mooi dat dat soort namen nou ook naar boppen komen. Ja, Dat maakt het seizoen altijd prachtig. Dan is de motor in het begin een beetje stadig. Maar als een dieseltje komen ze op gang. ja, er komt wat routine in. Dingen klappen. We zullen zien wat er op het scorebord komt voor Wiegerpiet. Op de A-scores. Ik denk dat het richting de 68. Oh ja, het is red even lastig. Het is 8 cijfer. Ik zie dat nog jouw centimeter nice. 6 centimeter erbij voor Wieger. Super. Keurige afstand voor Wiegerpiet. Nou, die gaat in elk geval maar een goed gevoel waarom nooit lang waar. Ja. Heel mooi. Nou, Het zou natuurlijk leuk wezen dat er de finale helpt. Maar ja, 18 kilometer, dat kan. Ja, dat zou samen kennen. Je weet net wat de rest doet natuurlijk, maar iemand die in ieder geval al iets verder sprong had, is de volgende springer, Freek Kramer. En ja, ik denk eerlijk zijn dat Freek voor mij gaat naar de finale, maar er is nog niks weg, nog niks zeker. Mijn jongetje 21 had er een goede tweede sprong. Maar het zou mooi voor hem wezen als er nog even een stapje of een schepje bovenop komt. Dan weet je toch even iets, heb je toch even een iets veiliger gevoel. Eerst naar de Famkes, Femke Minema van Burgum. Femke met oren in. Dit liep het de hel te beter te geven voor Femke. Ja, De roer in, hè? Keurig goede lijn. Alleen nog net door het baltje, maar dit is wel haar beste sprong van de jongen. Had ik het zo wat. Had de tweede afstand staan bij de Famkes. Tredje jochentje. Op nummer 1 nog altijd Janne Galema. Die dat in de eerste sprong. Tredje 62.
En dan gaan we terug naar de jonkjes. En dat is Sander Postma. En deze sprong zit correct de 4. En ja, springt een beetje scheef in verder. Komt van Heeg. Springt wie het. Bij de senioren, Freek Kramer, de man van Jongetje 21, zegt dat een jonge vierde sprong dan zijn afstand krijgt. En deze sprong, ja, zit correct wat de 4. En dan is het voor Freek Kramer, wacht je of de rest van de topklasse vierde springt dan hem. En of hij mei naar de finale. Zit op Jongetje 21. Daar gaat er in elk geval net doorheen, hè, want hij springt dus wie het. En dan moet hij klimmen naar de wal. Een voordeel voor hem, de Sinneskind. Dus een biertsprong is toch weer even wat oor, zoals aan het begin van de wedstrijd. Ja, wat op zich wel fijn voor hem is dat hij nog even een soort van rust had. Dus je kan even zien wat de topklasse doet. Het is eigenlijk wel een beetje vervelend, want ja, je weet er net of je straks nog wil of net in actie moet komen. Maar heel bij de tweede ronde had je dan nog eigenlijk een beetje redelijk in de middenmoot zitten van finalisten. Dan kun je wel beginnen met warm erin, want nou ja, je weet het eigenlijk dat pas tot de laatste sprong, maar ja, altijd als er 4 is en je moet er wel springen, dan moet je er wel klaar voor wezen. En dan is zo'n wietsprong nou net optimaal. Nina van der Vliet dan. Ja. Die verliezen hier de eerste prinses eerwaar. Want wie altijd 3 prijzen. Koning, koninginnen en prins. Dat wie voor de vierste jongen. Het vierste famke hineerd. En dat moest oorstarten ze. En dus kwam er een prinsessentitel. En die helle zij bin. Maar goed, ze zit er nog net geweldig voor, want haar tolve zoon Njord in haar eerste sprong is op dit moment het 5e plakje. Haar volgende sprong, daar hier ik het gevoel dat ze er eigenlijk een beetje met de borst in omsprong en de eerste klimslag eigenlijk wat miste. Wilt wie hier op een jongenskons. Ja, de sprong hier van Isbrand Haanstra die te scheef gaat om echt een goede afstand te zetten. Maar ik ben benieuwd naar de sprong van Nina. Ja, toen voelde elke niet even dat Isbrand kreeg even eerder ging, maar Nina moest even watje. Want dan moest het zo'n even beter om harken worden. Die balde zelf ook al even. Ik hoop net dat haar uit de concentratie helpt. Kanon van een oor en nu had ze de insprong goed te pakken. Alleen nog ja, dan is juist het verschil. Dan had ze hem dus in één keer goed vast en dan zit de pols te vier in het wetten. Dus dat is het verschil. Als het net gelijk haast, dan kennen we dus langs vier net. En daar baalt ze van, want ja, zij mist hier mij wel de finale. En dat is spietig, want ja, eigenlijk wil je wel zo'n kanon erin gaan. Zij maakt het haar dan klaar voor die sprong. Ja. En elke keer rucht Dirk op. Ja. De cameraman zit er vol op. En dan in één keer krijgt ze even watje. Het zandbad moet nog dien worden. Het zandbad. Ja. Is dat dan een nadeel? Kan je dat uit de holle zetten? Hoe moet je daarmee omgaan? Je moet even wachten. En wij joggen hier ondertussen Fijken die hier een degelijke sprong maakt. Nee, het is alles behalve optimaal. Want ja, je wil gewoon het liefst gaan wanneer je het goed voor je joggen. Dus wat de meeste springers doen aan het einde van de secondes, dan bereiden ze zich even voor. Ze spuiten even een hars op, ze doen even hun eigen ritueel. En het beste is om eigenlijk gewoon op één ding te focussen. Vaak is dat een laatste stap of een insprong of een plak waar je het vastpakt. En dat is op het juiste moment, tijdens de onrin, dat voor die shot of daarop focust. En dat staat dan dorst. Dus dan probeer je dat gevoel even een beetje omhoog te halen en dan te kopiëren. Nou, en naarmate dat vaker dorst, dus bekender mij dat gevoel en gaat het echt makkelijker. Komt er een bepaalde vorm en dan begint het seizoen echt erin. Nou, en dan is dat die afstand echt makkelijker komen. Alleen nog, ja, als dan heel wij even stoppen, maar dan best 1 minuut die concentratie. Nou, dan mag je gewoon even die moment pakken. De springer had echt stapjochen aan het einde van het zonnebed waar de tijd op onjoen wordt. Dus je mag wel binnen de bepaalde tijd die sprong makken gaan. Dus dat net en de springst de Fries record, dan hield hij gewoon net. Dus dat is heel en mij opletten. Ja. We zullen aanstaan de stoplucht even snel letten. Ja. Maar dat kunnen we nou nog correct net wel, want we springen nou draaien heel rap achter elkaar. Ja, maar die stapjacht is eigenlijk puur om de voortgang in de wedstrijd wat erin te houden. Even zien. Dus, Irsa Maats. Irsa Maats. Sir Husterveen. Zit op het zandenplakje, dus daar mij nog wel wat bij. En is dit dan haar sprong? Gaat deze sprong over de kantelpunt? Nee, hij gaat werscheef.
En Saskia heeft zelfs dat ze los moet litten. En dat is spietig. Ik geen finale plak. Wij zorgen bij de senioren. Jarig Wienstra. Sprong krijgt Wiert. Maar wel een sprong met dreiging. Of eigenlijk al 2 keer Wiert mag ik zeggen. Dus het zou mooi wezen wat hij nou het plakje vindt. Waarbij de Diert had om tot de top te klimmen. En dit leek het al een stuk beter voor jarig te gaan. Dit is de pols. Nee. Het is een kopie van zijn tweede sprong. Dat is jammer. Het weer zelfs nog een klimslagheugen. Maar ja, dus Sjoster mij de hoorn in het water slaan. Want dit ziet het zin hoorn. Voeten dadelijk stroog nooit. De orenskans bij de jonkjes. Hielke Brouwer van Arem. Het is Sadrok. Die komt erbij. Hielke Brouwer dan. Hielke Brouwer, maar een hele goede sprong. Dit is pols, dit stil en dit gaat een heel eind die kant op. Oh, wat een topsprong voor Hielke. Springt hier meer dan een meter verder als hij fucking in de sprong. En is er content mee. Hielke Brouwer krijgt applaus. Wils wij hier even een kopje koffie krijgen? De vraag is als het zwart wordt. Zeker, altijd. Ja. Heerlijk, dankjewel. Ja, dat doen ze hier goed in Burgum. Doen ze bij haast alle Philips kansen. Wij krijgen een heel soort eten en drinken. En daar ben we wies mooi. Prachtige vereniging. Ik griep het moment toch even om een reclame te maken. En dan griepen we nou het skofke. Nou, dit skofke is het even om. Nou, Janne Galema komt rond, denk ik. Pakken we daar nou even die stoplichten op. Ja. Want Jo gewoon niet vanzelf even zien. Want Hannes erop begint. Maar dat moment komt, dat beloof ik Jo. We beginnen eerst naar Janne Galema van Workum. Nummer 1, ontnauwta, tredje 62. Daar komt ze. Rug te horen in. Ja, dit liep het er weer op. Dit gaat weer een heel eind die kant op. Springt oer het baltje, gaat richting de 14 meter. En dit is de 4e sprong van de dag. Dus dit is keurige sprong van Janne Galema. Is er echt blieft mij. Springt oer haar eigen baltje. En dat je denken, waarom had Hannes de hele tijd het oer een baltje? Dat is de 4e afstand. Die is niet zo aan bed. Als stel in de pols klimst en dus juist een baltje, dan haast een mooi referentiepunt best hoe hin mast. Tjebbe Galema dan. Tjebbe die komt net helemaal lekker uit met de oor in en zakt het in de insprong wat naar beneden. Terwijl het er eigenlijk de sprong die is voordat het er erg in had. Maar ja. Springt ik Wiert en daarmee is de mixklasse clear. 3 keer sprong. 4 Jeppes. En daarbij denk ik dat Frederik Kramer met zijn jongetje 21. Beide jongens sjobben een sprong van Hidde Galema. En die gaat direct. Het is je voelt bij de jongens. Dit liep het erop. Want ze krijgt hier een centimeter 21 voor Hielke Brouwer. En Hidde Galema springt hier nog verder. En ik denk dat hij hier mij het tweede plakje opeist. We zullen even zien. Hij stiert op dit moment op nummer 3 met 640. Santje 21 van Hielke Brouwer, wie nummer 2, maar dit liep het meer richting de centimeter 40 te gaan. Had dus allebei bij de videobeelden gewoon en had zijn voordeel daar uithellen. En wij zullen, ja, Santje 64 en is daarmee keurig te worden. Het is wat een contrast met de nummer 1, want Jongetje 93 is dan 12 meter verder. Heel eind verder. 12 meter verder als nummer 1. Oermacht, zien ze dan. Het is eigenlijk wel een fenomeen deze Jorrit Boustra. Bij mij in de Vierepolder hebben we een museum en ik krijg genoeg squallen, basissquallen. En als ze dan een Vierlep kennen, vooral de wat jongere jeugd, dan wie het altijd in deze springer. Jorrit Boustra, wie bij de jeugd al Fries kampioen en had dat supergoed terugzetten. Wiels wij hier Riks de Vries naar de andere kant gegaan. Maakt het wel een betere sprong dan volgens mij haar vakgaande, maar dit is net genoeg om bij de top 3 te komen. Nogmaals, bol even VO. Ik zei het om het begin van de uitsturing. In de finale gaat alles weer op 0. Dus Jorrit had jongetje 93 staan. Dat is prachtig. Ja, maar hij keert het er verder niks voor, want
Ja, finale plakje. Een Dat. finale plakje, waarschijnlijk hij mij of Reiner maakt het nog heel raar aan, maar ik denk dat er als laatste zich plaatst voor de finale. En ja, het is gewoon echt mooi. Weet je wel, als Sam sprong Kersdel zetten, dan worst hem het left zien, een keer kopiëren of nou ja, elke keer weer. Maar ik ben benieuwd wat er nou doet, want ja, de Pols ken net langer. De uitsprong ken misschien nog wat beter. Dat baltje wat we zijn, dat leidt er nou, dus hij had een referentiepunt. Dus ik denk, mocht er nog een keer zijn heug komen en mocht zijn klimslagen correct een beetje beter uitkomen, dan shock hem echt wel hoe dat baltje ging. En dan denk ik dat we hier 20 meter gaan. Maar Safir is het nog net. Eerst maar weer die kort maar krachtige aanloop beginnen. Hij houdt hem wel, die kwart hem in. Daar komt hij. De insprong is goed. Het klimmen gaat wel heel goed. En dan show we een kopie van die eerste sprong of net. Gaat wat te scheef. Alsnog heel vier. Zo. Wat een topsprong. En ja, dat Boustra die zwaargt van vuurwerk hier in Burgum. Want hij liet hier voor het tweede keer zien wat het betekent als de vierde pols uitklimst. En als de baas best oer zijn pols. Alleen nog gang deze pols nog iets te scheef. Wij trouwen dat we nog geen 20 meter gaan. Maar ja, dit binnen de sprong waar we op hoop tegen. Dus hij bewaart nog even wat vuurwerk voor de finale. Dus, Het is echt schande dat er skiën ging. Begint terug naar de Famkes. nee, ik denk dat Te wetter, Elze Klein-Velderman. die pols die te vier. En ja, dan zit echt de wedstrijd voor Else Klein-Velderman erop. Ja. Want zij wordt 4 mei 1298 en dat is correct te weinig. Dat houdt net oer. Nee, want de nummer 3, dat is degene die nou komt. Alland Haanstra. En met haar 13 meter zandje is dat nou ja, haar seizoensrecord. En ja, dat is nog correct even iets verder dan de 13 jongetje van Femke Minnesma. Dat zie je trouwens het spannende erop, want Femke Minnesma sprong ik nog 15. Dus zij zitten met die 13 zandje mooi tussen. Maar ja, Mat toch een stukje verder, want 93 van Janne Galema is op dit moment de nummer 1. In alle klassen draaien naar de finales uit zijn senioren. Daar staan er 5 op papier straks. En die kennen uit zowel de mixklasse als uit de topklasse komen. Wils wij zeggen dat Reinder Haanstra zich kleermaakt voor zijn laatste sprong. En dit is wel spannend, want Reinder Haanstra is wel zo'n springen die je wil mij willen gaan in de finale. Had een geweldig persoonlijk record, maar mat zich nou in eerste instantie bij de beste springen springen. En mat voorbij de 20 van Hielke Brouwer springen. Dat kenner, maar het mat al je even slagje. En hij ging de fucking in de sprong te scheef. Dus de insprong met de rugwijze, zak het een beetje in de oren en weet het gelijk al. Nee, dit geningslepen is net voor Reinder Bijlijn. Squort hem. En dat is zoer, dat is balen, want ja. Dan gaan we naar de Famkes. We doen eens even de finale plakken van elke een. Ja. Maar bij de Famkes komt Alland Haanstra nog en Hieke Vogel. En we namen Dirk en het span worden. Want zoals het nou stiert is Alland nummer 3. En is die dus naar de finale. Ja. Ze moet haar eigen afstand verbeteren nou. Trekt een zandje. Komt ze daar heen. Ja, dit lijkt het heel goed te gaan. Dit gaat heel goed. Dit gaat over 14 meter. Nee, trek net. Maar dit is verder dan de 13 meter zandje appelsasje. Ik schat het op 13,30. In ieder geval denk ik dat ze hiermee in ieder geval 2 centimeter verder is dan haar beste afstand. En springt hij terug iets verder als Femke Minnesma. Terwijl dat Femke nou op nummer 3 staat. En dat betekent dat als Hieke Vogel nou verder springt dan die tredje. Oh, zo tredje 21. Dus het is echt centimeterwerk. Dus ze springt nou weer 2 centimeter verder als Femke Minnesma. Dat is wel heel leuk, want die Femkes die springen dus beide. Nou ja, tredje 15, om tredje zandje, om tredje jongetje, om tredje 21. Dus dat is op een range van 4 centimeter op 4 sprong. Ja, daar is 20 voor Alland Haanstra. Ja. Dus dat is een oh, 20, sorry, ik zit naar de verkeerde zien. Maar prachtige afstand. Ja, maar dat scheelt nog altijd centimeters. Dus dat is net zo nu voor 1 toch van centimeter, ja. Ze springt nou er wat bij. En nou Mat. Ja, zij is nou voor de finale wis. Alleen nog had Hieke Vogel nou voorbij die 13 meter. Even zien. Trekt je een jongetje met Hieke Vogel springen.
de finale plakken binnen voor prachtig 13 jongetje, 13 20 en 13 62 van Janne Galema. Dus dat is een flink eind vooruit. Nee, ik denk Maar in dat het achterveld is het wel spannend. ze moet een ex-eco springen. Ze moet 13-20 springen om mij te gaan naar de finale. Want Femke Minnesma die had ook al 13 jongetje sprong. En dan telt de tweede afstand. En Hieke Vogel had al 2 keer weer sprong. En Femke had ook nog 13-50 staan. Dus zij moet eigenlijk lieke 4 springen of verder als Aland Haanstra. Spannend. Dat wordt volop spanning voor Hieke Vogel uit mijn naam. Ja, want Hieke die hier de eerste sprong de pols vol te 4. Toen zegt ze inderdaad in het wetter van hey, wat gebeurde er nou? Hoe kan het dat ik net in zo'n een klimslag tak kom en al los moet letten. Tweede sprong lieke heel dreigend, maar gang scheef. Als ze nou inderdaad een combinatie van beide doet. Ze had even het tijd nodig om dat klim van haar sjen te letten. Maar ja, het moet alleen maar even slagje in deze derde en beslissende sprong. Mooi dat het op deze climax uitkomt. Dat maakt het altijd mooi. De laatste sprong. Jouwt ik druk. En kan ze daar mooi omgaan. Hieke Vogel. Nog even het bitje in. Zodat ze net met haar gebit in de pols onrent. Heel verstandig. Pept zichzelf nog even een keer op. Visualiseert nog Neemt het hier, ja. De sprong. Neemt heel lang de tijd. Het Daar is gaat ze. oranje, dus Simat opzitten voordat ze de stapjacht op race zit. Maar deze sprong Zwiert. 4 te 4 in het wetter. En dan zit de wedstrijd voor Hieke Vogel er jammer genoeg op. Met 2 wietsprong, of 3 wietsprong. Ja, keert ze hier niks in Burgum. En dan weet Femke Minnesma hier uit Burgum dat zij meegaat naar de finale. En dat is echt meer dan terecht met 13 15 en 13 zandje. Of 13 noontje mag ik zeggen. We hebben bij de Famkes dan een finale. Janne Galema. 13 93. We hebben op nummer 2 Aland Haanstra. 13 20. En op nummer 3 Femke Minnesma van Burgum. 13 90. We hebben bij de jongens ook een finale. Dat is Jorrit Boustra, mooi. Die machtige sprong naar 93. Daar was haast geen twijfel meer mogelijk toen hij die deel zette. Hij is nummer 1. Hidde Galema is nummer 2. Santjen 64. En Hielke Brouwer. Hij zal ik naar de finale. Maar Santjen 21. Dus Rutger Piersma hier zijn eerste sprong maken. En dit ligt het gelijk goed te gaan. Rutger Piersma gaat hier een jongetje meter. Hoppakee. Ja, letterlijk zien. Ik ga er zin in van de jongen. En dit is iets minder 4 dan een jongetje in 30 van Freya Kramer. Maar ik denk een mooie beginsprong voor Rutger Piersma. Ian die ek op zo'n manier wil beginnen is natuurlijk de thuisfavoriet. Auke Jan Yilderda. Die simpels kleerzetten had. Train je altijd een witwijde pols mat staan, hoe die je mat springen. En ik ben benieuwd of hij dat baltje van de jongens als eikpunt onhoudt. Want ja, je moet de wedstrijd beginnen als junior. Deze oren is iets, nou ja, net helemaal lekker. Just het zijn linkerskouder draait er gelijk wat omheen. Dus had wat, misschien wat de volle snelheid voor de afstand waar de pols op had. En draait er gelijk wat met het schouder omheen. Waardoor die sprong gelijk naar rechts gaat. Wat de master ik vond dadelijk zien hem zei. Bart Helmold, recordkampioen. Die vond dadelijk hetzelfde als Hannes zei. Dat was het. Ja, nou het is echt vooral wat Bartje hem zei, is schouders voor oer. Net achter oer rennen, dan krijg je een rempas. En dan kerst dus die snelheid net on. Als ik elke jongensasje naar zoek zeggen, meisje die onren even 4 of even 10 centimeter, misschien langer. Met rust iets meer die snelheid kwijtkerst. En dan krijg je hetzelfde wat Bart zei, schouders voor oer. Maar dan ga je de route. En dan show we hier bieden vrouwen Femke de Brouwer. eerste sprong van Femke Brouwer. En ja, keurig naar de oorkant. Ik op het thuiskans van Weensum. Komt uit Arem. Ja, de tussenkomst van Weensum, maar we zijn in Burgum, hè? Dat is zeker zo. Komt van Weensum uit inderdaad. Een van de mooiste sconsen. En dan zullen we inderdaad een jongetje met tredje bij de senioren.
van Rutger Piersma. Ik vind in het burg alles kansen nou, dat ik gewoon helemaal in de gaten heb waar ik ben. Ik zou je al wezen, maar ik denk, hé, dat klopt net. Nee, dat Ik ben het niet wezen. Jou niks. Ja, jouw verslagjouwer die Flint voor de vier hebben letterlijk alles kansen nou. Had een heel soort inwezenwedstrijd hier. Het Heidenskip zelf. En een goede verslagjouwer weet aan het einde van de dag net meer wat het in had. Nou, we krijgen liek 2 mooie springers. Excuus daarvoor. We binnen echt in Burgum, ja. De junioren en de senioren joggen even naar elkaar. Jurre de Jong, de toespringer, shot even naar de middelste scores, naar de onren van Michiel Zielstra. En ja, dan mag je toch even iets meer achterom zijn, want Michiel, had ik het zo, had de langste onren van Michiel gaat iedereen. als eerste, de gieter. Gigantische passen en deze loop shot er heel strak uit. En dit wordt gelijk een knaller. We gaan gelijk weer 21. Hoe vier wordt dit voor Michiel? Ho, dit liep het erop. Ja. Ik zou zeggen 21, maar hij gaat een heel eind uit koers. Maar wat een makkelijke sprong. Lid Michiel hier eens. Loop insprong weer strak, hè? Ja, dit is echt. Hij wil zo graag winnen. Ik ben deze week op reportage bij de Zielstra's, Michiel en Riemer. Ja, ik zie hem. Leuk. Leuk item. Hij wil zo graag 22 meter springen. En koning worden, dat wilde ik. Maar we gaan eerst nog even terug naar Jurre de Jong. En Jurre komt om. Had het pols op het goede plak, maar deze helft krijgt net. Wiels wie zorgen dat Michiel Zielstra de eerste 20 meter van de Jonnedel zet. 20 meter 86. 26 toch? 26, ja sorry. Prima afstand om mij te beginnen. Dan naar de vrouw, hè. Sanne Boustra. Weensem. Ja. Het zuske van... Ja, sure zongen. Dit is een keer loopinsprong die we willen zien. Dit liep het erop. Oh! Zo hé. Ik mag het niet nemen rekening bij de lijntjes oplezen, maar zo. Dit is een supersprong. Dus juist het dan eigenlijk. Als zij aankomt erin en ze had die insprong, dan is het gelijk. Nou ja, binnen een fractie van een seconde dat ze die trossenwaai maken had. En al begint met klimmen. Heel gecontroleerd. Die Boustra's die hebben ja, dieselham. Die hebben de zin in dit hier. En wat komt er op het scorebord voor Sanne Boustra? Bewatjouw op nummer 87 komt er te staan. Daar is hij, 15-42. Ja, nou, dat is een mooie beginsprong sowieso. Top. Keurig begin. Dan gaan we naar Rutger Haastra. Ken die hoe de 20-26 van Michiel Zielstra krijgt heen, hè? Mooi, een Haastra onrin dus. De Haastra motoriek. We horen hem erin ja, van de jong. Ja, maar dit is weer van een orentak van de Haastra. Dat is wel weer weer. Ik krijg even wat het orenmotoriek. Nou, bestelt Chen. Rutger Haastra. Maar zien loopinsprong, zak het wat valt, maar had nou wel. Nee. Prachtig. Probeer het hem nog te corrigeren, maar wit eigenlijk tijdens de tweede klimslag al van deze pols gaat net mij. En lid de pols los. Hij hong er in alle hoop er nog in. Maar de kerst hem nog wel corrigeren dus. Ja, en vooral deze pols, deze stugge pols, die kerst eigenlijk wel heel erg er nog bij krijgen. Er gebeurt eigenlijk vol te weinig, want we zien een heel soort klimmers die echt focussen op snelheid, wat op zich wel logisch is. Wilst wij heren bij de junioren. Hendrik Jacob Krol. De sprong van Hendrik Jacob Krol joggen en een prima beginsprong. Eerst maar eens even een beginsprong meidje. Sjen weer de pols op steenmat. Prima sprong om u te bouwen. Maar deze pols ten opzichte van oren... Oh ja, wacht. We zien eerst even de sprong van Sigrid Bokma. Die gaat... Oh, die in de gaten. Nee, die gaat naar de orenkant. Maar het eegt een beetje dreig bij Sigrid. Ziet er net helemaal lekker in. En ja, dan komt het dat ik een degelijke sprong. Maar ik denk meer dan dat. Ik zei, hoor die in de gaten. Dat zei ik omdat ze 3 keer koningin waard. 2018, 2019 en 2023 de laatste. En 23 wie mijn afstand van 1666. Ja.
Wat Jon Jochentje ik dan weten willen, dan is het 1498. Hij had zijn huiswerk dien. Ja, Maar Sigrid is toch echt een nauw en west altijd rekken met Hardemaast. Ze heeft soms een seizoen, dan is het totaal niks. Net die farm en dan binnen grote wedstrijden en dan komt ze. Ja. Dat is prachtig. Sommigen die hadden dat, hè. Nou, die kunnen zich focussen op een grote wedstrijd en dan, dan zit er wat meer tijd in je bewegingen en dan slaagt het. Haar broer, Stietleer, Ja. Sietse Bokma. Ik praatte alleen maar Sietse, ja, hij hier er nog in. Hij hier toen 21 dat je de Joert moest springen om te winnen. Nou, dat denk ik dat er ook nog gelijk in hier, of in had. En hij had er natuurlijk altijd wel nog in, maar hoe je er niet is om te beginnen. Maar hij hier er nog in als in de zin van hij is gebrand. Dus Woon in 2000 Jochentje. ja. Wat hij koning. Had de titel dus al, maar je wil hem nog een keer. Ja, Sietse is ook echt een kampioenschap springen. Dus ik ben benieuwd wat hij nou Fionne laat zien. De onring van Sietse. Liep het goed, zak het een beetje in het klim bij de eerste klimslag. Schande. En dan vervolgens zak het er echt nog eens een keer met de voeten. En ja, dan is de sprong eigenlijk al verlengd. Het wie de i-sprong werd het naar mijn idee een beetje haperde. Hij baalt. Hij zegt ik voet maar ook achterom. Ja, je kent de Poolse schuld. Ja, Ja, daar nee. heb je het vol aan. Als je hier een schuld aan het kennen, dan ben je hetzelfde. Dat is het mooie onder sport. Dat zat Michiel ik zo in de reportage. Het mooiste is dat je het zelf goed of net goed doet. Ja. Dat is nou juist correct frustrerend, maar mooi. We beginnen terug bij de vrouwje. Ja. Maar nee, Femke Rispens, excuus. 2 springers tegelijk. Ek Timo van der Knaapje, beide junioren. Ian die in Weesum inderdaad gigantisch viersprong. En mij bleef verrast eigenlijk. Ik denk, goh, het is leuk dat springers zo'n progressie maken. En ik denk dat er voor hem echt nog een heel soort vooruitgang dit hier te boeken is. Dus ik ben benieuwd wat er hier nog verder laat zien. Deze sprong was in ieder geval iets te snel. Shot echt gelijk even de beelden waarom van waar hapert het of waar gaat het juist supergoed. En wat kan ik aanpassen om de volgende sprong nog verder te maken. 2 keer de Prinsen titel won Timo in 2023 en ik het hier daarvoor in 2022. Hij kent het dus wel, maar ja, een oerstap heel het hogere niveau is altijd dreig, maar hij heeft wel de potentie om daarin mooi te gaan. Zeker. Zit nou ook dan bij de junioren vanzelf. Wils wij zeggen dat Sietse Ketelaar zijn bols klaarzetten had voor de seniorenskongers. En Sietse is echt zo'n springer waar ik nog een heel soort van verwachting aan kom hier. Het is net, en natuurlijk mannen als Germ en Michiel wedstrijd dit nog aan, maar zo'n Sietse is echt gewoon een hele goede degelijke springer. Had een persoonlijke record van 20 meter 39. En ik zag het hem eigenlijk Joert wil verbeteren. Ja, ik vind het daarom, maar Ja, we het is, zullen zien ja. wat er voor hem Joert in het vat zit. Traint ik in Driels. Te jaren mooi de Zielstraat. Nu shot dat ik in de oren en dit shot er op zich heel goed. Blijft het stappen, maar nee. Daar glied ik voort, ja. Gliederek shot. Eigenlijk hetzelfde als Sietse. En ja, dat kan verschillende oorzaken hebben. Soms is de oren te rap, waardoor dat je de voorwaartse snelheid net gelijk om kan zetten in hichten. Waardoor dat je eigenlijk een fractie van een seconde de pols missen. Soms is de pols wat wierd. Het kan verschillende redenen hebben. Sietse zult beter dan mij weten, want hij had het field. En zult hopelijk in zijn tweede sprong aanpassen. Maar Dijkstra dan, van het Heidenskip. Wist ik het idee had dat de wien weer wat onheld. De wind doet weer on. Won Dat in klopt. reg. Maar het had een goede loop insprong en deze pols liep het skil te staan, maar dit is een oerdeel. Nee, te scheef. Ja, Wij bezieken vanzelf zo vol als mogelijk de wind minimaliseren. Dat jou die net jaren. Maar zo nou en dan is de wind zo hard dat zelfs door de apparatuur in komt. Dus uw excuus daarvoor. Wilst wij per druppeltje van en ik zie ze nog wel even bij de juniorenskongers waar Ate Kaster of Kleerstje
even naar het coachje van wat lopen jongens, gooien we de matten omhoog. Ja, die doet de trainingsbroek alweer om, want ik op de pols enigszins wie het wordt, dan had het geen zin. Ik vernam, krijg zelf een druk, maar het geeft me niet idee. Ik moet eerlijk zeggen dat ik het net vernomen had. Ik vind het... Nee, we zullen nou de coach, die rent al even naar de pols. Ik zoom dan even gewoon op mij, even helemaal droeg meidje, want ja, de vaggie en de twee springers, ja, ik weet net of dat misschien wel de reden wie dat ze de insprong misten. Maar als die pols echt maar een beetje wie het is, ja, dan zakken ze een beetje. Ja, daar had je ook gelijk, Hannes. Het dript een beetje. Het dript een beetje. Nou, ik zag het nog het eerst in het water, dus het is heel weinig, maar soms is het correct te volle. Ja, want even voor de meesten thuis. Zodra er een drip reinvalt, dan is er paniek in Filia verhaald, hè? Nou ja, als je de pols wordt aanbiedt, dus dan gliert het eigenlijk bij de insprong gelijk naar beneden. Dus het wordt net alleen nog gewoon veilig. Maar ja, het gaat gewoon geen zin. Nu zakken ze gewoon gelijk naar beneden. Dus ik zou de horen springen, zeg al, de matten opraaien, werd zo heen rennen. Dat betekent dat het wel even iets, even kalm om. iets meer is. En ik zou het nog even watje. Dus die niet op de planning. Want dat is wat het eerste gebeurt dat Philippus de kansen op het terrein opbrengen. Ik zie wel zinnen nodig, hebben we de hele jongen. Dus ze zeggen als eerste nooit waar. Ja. Ja, een beetje. Er komen wat drippen aan. Het is net heel slim. Maar het lijkt dat te vallen. Het waait in ieder geval het genoeg. Dus alles wat er nou komt, dat waait ik zo even shot. Het is een snitterke, zodat onze waarman Jan Jonkman dat altijd mooi zaait. En dan speel ik voor even de Jan Jonkman. En dan zie ik als het snitterke oer is, dan gaan we alle gedachten wel weer terug. En ja. Dus kan hij... nou, de jas hoort het denk ik net hoor. Hij is de enige die in de zinnen stiert. Bart Helmholt. Nou, ja, daar zit nog een publiek, ja. Daar zit nog publiek. Bart kijkt op vakantie geweest, dus daarom is het broeien. Dat lijkt het. Ja. Het lijkt alsof hij in de zinnen stiert. Maar is even lekker volgens mij naar Zuid-Frankrijk geweest. Dat is het goed warm. Is een man die het jarenlang, misschien wel had zijn leven lang, alles voor de sport dien had. En ik spruts les even mooi hem. En toen zei hij, het wordt ik niet dat de familie ik eens lekker op vakantie kan. En dat is ook logisch. Want dat was handig, je moet er een heel soort verlitten. Hè? Je zag dat ik maar Germ, die dan de Zwarte Cross als enige nog een beetje had. En dan vond dadelijk zich een wedstrijd mist. Nou ja, Germ die zei, ik ging gewoon naar de Zwarte Cross en ik neem een week vrij. En dat maak je gewoon echt wel van, want het seizoen is lang. Want hoe wie dat verdij? Het hele seizoen alles litten? Nou, ik hier vaak. Ik wil even een weekje dat ik, of even een paar dagen dat ik er even tussenuit was. Want ja, vooral nou echt, het seizoen begint begin mei en eindigt eigenlijk september. Ja, laatste week augustus is het NK nog, de grootste wedstrijd. En daarna nog... Precies, dus ja, je lit er een heel soort voor, maar je wil echt alles voorop jaan. Dus ja, je probeert je er toch een beetje omheen te plannen. En op een gegeven moment weet je dat mijn maten er rekening mee houden. En ja, die hier werk. Dus de bazen van mijn maten die houden er al rekening mee wanneer wie eigenlijk op vakantie komen. Dus ja, zeg je dat dan toch op een gegeven moment. Maar ja, als je echt fanatiek bent, dan ben je op vakantie, je houdt alles in de gaten, je sjoggt, je jerrt en je volgt het natuurlijk nog steeds. Dus ik wil even goed, gewoon even mentaal, want ja, je bent er even uit. Je komt bij vol energie eigenlijk weer om. Ik al weet ik net hoe dat gaat als je naar de Zwarte Cross gaat. Nee, dat fret denk ik meer energie. Wij gaan naar de Schelling, nou, dat is eigenlijk hetzelfde verhaal. Ja. Ja, maar even, goed, ja, toen ben ik nog 20 jaar jonger zit, maar dus toen stiet er ook nog wat, toen ben je weer wekker mij opgeladen energie, dus toen kon je ook nog wat meer gaan. Ja, dat is toch gewoon bijzonder, want dat je denkt thuis, hoeveel yield verdienen die Philippus nou eigenlijk mooi winnen, mooi wedstrijden. Dan kunnen we heel kwaad door de bocht wezen, want het is net heel vol, het is maar gewoon 0. Ja. Dus het is gewoon echt puur vrijwilligerswerk. En nou, toch ja, litten ze er een heel soort voor. Ja, dat is pure eer. En, dat is eigenlijk heel wat burger. Op de eer en het gevoel. Hè. Het is natuurlijk waanzinnig. Je komt van een half meter hechter naar beneden. Ik zei al een week dat filmpje van die stuntman die daar bij de Zwarte Cross hoe die tent heen katapulteerd wordt. Die kan lopen van 24 meter.
Maar ja, die valt dan in een gigantische luchtkast. Ja, een airbag idee wie dat. Deze jongens die komen van, misschien een kwart naar het ene qua hichten. Maar ja, je landt wel in een zoonbeer. En dat in pak bij 4-5 seconden. Dus dat is een adrenaline kick. Ja, als er één keer dat gevoel gewoon haast, dan is dat zo verslavend. En dan wil je er eigenlijk alles aan om datzelfde gevoel nog een keer te ervaren. Dus het is een apart gevoel. Best wel als in de auto zit maar over een heuvel riest, dan krijg je even zo'n onderbuikgevoel. Nou ja, dat en dan op 8-9 meter hichten. Dat is een waanzinnige kick. Wil je dat zelf een keer ervaren, dan mag je dat vooral doen. Dan zoek ik dat in de Vierliepolder doen. Dat is van Hannes Skerrion zelf. Die sluipreclame krijg ik misschien een tik op de vingers, maar ik kom er altijd bij in bij Woy. En dat is bij Hannes, want die bewaakt een Friese cultuur, sport. Dus Ja, het Keertsmuseum, het Vierliepmuseum en het Scootsersmuseum mooien wij volop reclame van maatje. Maar ging daar vooral een keer heen, want dan kunnen je eens een keer ondervinden hoe het is om te vierliepen. En de meesten die dat net hoegen, die staan hier op de schans en kleer. En Ja. ik denk dat we bij de vrouwen beginnen. Zat de gok. Dat denk ik ook. Maar de cameraman had hem nog even op alle draaien. En dat liep me goed. Want bij de junioren stiert Ate Kaastra kleer. Ja. En hier stiert Mare Dijkstra kleer. Bij de vrouwen. Nou, wat wat je het even nou? Ja, leuke springers om te zien. Ik denk dat Ate eerst jet eigenlijk, of Jeltske, een van beide. Beide springers uitwezen. Ate komt eerst, maar zijn onderin. En dit liep het. Nee, Ate die houdt hem krek net. En Jeltske maakt het hier gelijk een hele goede sprong. Gaat het richting de 15 meter. Hoe vier gaat het? Ja! Sure, dit gaat richting een nijpersoonlijk record denk ik, van Jeltske. Want dat is 15:28. De eerste afstand op dit moment is voor Sanne Boustra van 15:42. En daar springt ze volgens mij hoe heen. Dus is dit al een 15 heel. Wat denk je, Willem? Dit is een keurige sprong Wie is om er uit te doorheen beginnen. of krijg net? Daar is hij doorheen. Waar wordt het stokje dan zetten? Ja, daar is hij doorheen. Althans, wij zitten er net helemaal heen. Ja, daar is hij doorheen. Ik denk dat we hier de eerste 15 heel te pakken hebben. Daar Oh. is hij doorheen. En hier op de senioren gewoon Bouke. En Bouke die gaat hier richting de 20 meter. Dit liep het heel goed te gaan voor Bouke. Ja, een dikke jongetje heel. De honger komt omhoog voor Bouke. En hij is er zichtbaar blij mee. Mijn disse beginsprong. Dat is Ja. een persoonlijk record voor Jeltske Terpstra. 15:58 zet hij mooi de eerste afstand deel. En we pakken die van Bouke vanzelfs ik even mooi. Bouke die jong is dat, van Paraguay. Hij begon let mooi vierlieben op lettere leeftijd. 21 hier ongeveer, toen begon hij. Is er net mooi opgegroeid dus, maar had hem in die jaren voetendaallijks nooit de top geleerd. Kom je tot 9,80 meter en dat is de tweede afstand van de derde afstand van de dij, maar de tweede afstand bij de senioren, klopt dat wat ik zeg? Ja, dat klopt, dat is een bus. Een jongetje. Nee, hij is de eerste. Want waar had er ooit verder sprong? Ja, bij de senioren is hij op dit tijd de vierste. Nee, sorry. Michiel Zielstra. 20, 86, jongetje Ja, 80 mooi, is ja, natuurlijk, denk ik ook, want ja, het baltje wie er nog net al voorbij. Maar een mooie eerste ronde hebben ze jongen mij al, per goede sprong. Jongetje 13, 20, 46, jongetje 80. Dus dat belooft wat voor de rest van de wedstrijd. Ja, er zit veel werk bij de senioren. Wils wij zeggen dat Sietse Lefferts en Riemer Zielstra zijn ook beide bij de junioren aanmeld hebben. Dus ja, de juniorenclub is wat lietser. Wij trouwen dat Brent Mons maar no simpel kleerzetten had. Ik denk dat Brand Jedder is, want Marit van der Wal zit er klaar. Maar Ja. ik denk dat Brand Jedder gaat. Dus de camera komt Brent meiden onderin. Komt net helemaal lekker uit in de onderin. En ja, dat is jammer. Ceres hem eigenlijk de laatste 2 stappen, misschien wel 1 of 2 stappen extra meidje. Ik weet niet of het helemaal klopt, dat weet hij beter dan mij. Maar daar toch gang de loopinsprong net helemaal goed. Waar wel een goede onderin, nee, had successen is de volgende springer Marit van der Wal. Komt wel heel vier, komt tot een dikke 14 meter.
rent heel reactief, dus je kan echt omhoog gaan als hij rent. Maar kan net helemaal lekker uit me gaan passen. Dat ze eigenlijk een beetje zakken bij de insprong, want ze een hele grote voorzwaai. En ja, dan is zijn sprong eigenlijk verlend. Dus voor Marit is het of iets meer lengte krijgen in de passen, iets sneller beginnen. Misschien de oren in lengte zelf iets aanpassen. In ieder geval, als ze iets verloren, dat ze iets letter van de scores eigenlijk afzet. Dat de oren en insprong iets beter op elkaar aansluiten. Recordhoudster is ze. Ze held 6 keer de titel binnen van Koninginnen. In 2014, 15, 16, 17, 21 en 24. Dus is ze regerend kampioen. Vorig jaar sprong ze 15,69 en helde mooi dus die titel binnen. Maar, moet ik eerlijk zeggen, vorig jaar wie het benamen de hegemonie van Marit van der Wal. Dit hier is het bij de vrouwen de ene naar de oren die het wint. En dat is geweldig voor die klasse, want dat maakt het heel spannend. En dat zeg je nou dus ik, want die Elske Terpstra spiet er nog altijd op plak in. Mooi 15,58 dus. En daarmee had elke een ronde sprong bij de senioren, de dames en bij de junioren. En dan gaan we weer terug naar Rutger Piersma. Maar hij ziet waar de sprong. En dit liep het voor Rutger echt al een beetje beter te gaan. Maar hij hier natuurlijk al die jongetje mee de tredje. Deze sprong gaat nou volgens mij een beetje naar links. Ze krijgt een beetje naar rechts. Ja, verbetert hem naar mijn idee net. Klim ken ik nog wel wat sneller, Rutger. De klim wil mij wel eens even vaker opzocht worden. Maar dat is mij zo'n springer als Rutger. Einde bij het seizoen, dan klopt toch alles. En zoals vaart direct tijdens het Fries kampioenschap kwam alles eruit. Nou ja, dan daar kan er echt pieken. Maar het ziet er goed uit, alleen nog het mij nog wel wat scherp. Auke Jan Jilderda, die dus niet krijgt van Bart Helmholt, de master, de laatste aanwijzing krijgen. Na zijn sprong. De tip wie schouders naar varen, zodat er iets meer druk houdt. En dus net een rempas krijgt en er net met een schouder omheen draait. Nou, wie zullen zien wat er nou, of hij dat aanpast had of net. A, onthouden en B, nou uitvieren. Precies, schouders naar voren, dit liep het al wat beter. Ja, en nou had er hem, kan beginnen met klim en dan gaat er iets te scheef. En dat is jammer, want ja, dan vleent zo'n wedstrijd eigenlijk al voorbij. Want dit is zijn tweede sprong al. Stiert nog wel op nummer hier, maar die 16,83. Maar ja, wit ek. Zorg eens een keer naar die jongens, hoe vier die al springen. De map, nou wel even een schepje bovenop natuurlijk. Dan gaan we naar de Famkes. Femke Brouwer komt er. En daarna gaan we naar Michiel Zielstra. Ja. En houd dat vooral even in de gaten. Want die had 20 meter sprong. Als enige nog. Maar eerst Femke Brouwer. En deze sprong, ja, dit liep het erop voor Femke. Dit gaat echt over de 15. Ho, super. Leuke strijd bij de vrouwen. Dit is, denk ik, misschien echt nog wat verder als Jelske haar 15. Ja, dit spant er nog om. Ja, 15,42 van Sanne hier, 15,58 van Jelske. En dit zal echt om erbij die 15 heel meter zitten. En wat we nou net verteld hebben is dat wat het nog zo spannend maakt bij de juniorengroep is dat die eigenlijk meedingen voor de finale bij de senioren. Hè? Dus ja, de koningstitel wordt eigenlijk verjoen tussen de beste junioren en senioren bij elkaar optelt. Michiel Zielstra, Sergio. Ja. Ik zei al, laten we daar even op focussen. Ja. Want die had maar één doel. Ja, wel meerdere. Ze volgen ook titels helden. Maar zijn doel is 22 meter springen. 2086 of 26 in zijn eerste sprong. Speelsgemak. Loop-insprong weer heel strak. Tot er het nog een keer. Zien oren. Shot er weer goed uit. Gaat weer richting de 20 meter. Komt correct wat hier te kwad. Springt nog verder. Zo, dit liep het erop. Hij zet het even del. Ja, dit is eigenlijk al, ik denk dat dit al bijna 21 is. Daar kwam uiteindelijk de hand in de loft. Ik denk hij is zelf niet iets tevreden mee. Het stokje wordt net zo 4 zetten. Ik vergis me een beetje. Ja, wel. Ja, hij er in. Er komt 40 centimeter bij. Dus dit hier richting de 21 meter. Maar eigenlijk mijn speelsgemak. Hij ziet een hele meter minder heeg als correct. Maar de Poolse gigantische gang mij die uitsprong. Die lange voeten kwamen omhoog en dan
Nou, hij springt er roem oer het baltje heen. 20 meter 64 en springt hij mij op dit moment de vierste afstand van de dij. Dus weer op de jongens, of juniors, Jurre de Jongsjoggen. Die maakt het echt een goede sprong. Maar ja, echt die jongens moeten mij in dat geweld chin senioren en dan moet er mooi wat meters bij voor zij om die koningstitel springen. Dan gaan we naar Sanne Boustra. We nemen zo de afstand mooi van Michiel. Die wil het er rekenen. 46 trouwens nog voor even zien. Voor Sanne, zeg ik het goed? Ja, voor Sanne Brouwer. Dus dat is ook een goede afstand om mij te nemen. Want dat is haar, of Femke Brouwer bedoel ik, die we correct zeggen. Dat wie haar vierste seizoensafstand. Hier komt Sanne Boustra. Ja, die gaat er, hè. Femke gaat hier door de 16 meter of net. Of Femke, ik bedoel Sanne Boustra. Hier. Hoho, dit springt hier een dikke 16 meter. Ja, zo, dit is een persoonlijk record. Dit is even een afstand. Ik denk dat we hier richting de 16 heel gaan. Waar zet Hans helemaal het stikken of het prikkenkadel. Nou, dit is wel verder. 1638 is haar persoonlijke record. Ik denk dat ze er in de buurt van komt op het baltje of op het lijntje goed leidt. Maar het is een heel eind. Michiel Zielstra het 2064. 1640. Ja, keurig 12 centimeter verder dan haar vorige persoonlijke record. En dan is de wedstrijd daar. Hij leidt volledig. Hier heb je de topklasse. Dit is mooi om te zien. Rutger Haanstra. Mij een degelijke sprong. Maar ja, dat is een mooie strijd bij de vrouwen. We halen 2 persoonlijke records van Jelske en van Sanne. Ik weet gewoon even een naam al inderdaad, maar Femke Brouwer die springt een seizoensrecord voor haarzelf dan. 1546 is er maar op dit moment het treden. Jelske Terpstra zit met 1558 op nummer 2 en Sanne Boustra met 16 meter 40 stipt op nummer 1. Ja, het is het tweede record bij de vrouw. Het tweede persoonlijk record. En het is het 5e persoonlijk record van het dag. Het ben er eigenlijk steeds, maar wie gespied sprong zijn eigen record 2 keer. Hier Timo van der Knaap. Ik zei het correct al, hij is in vorm en dit liep het erop. Timo, ik bedoel natuurlijk Hendrik Jacob Krol. Timo komt aan. Timo komt aan, maar zichtbaar heel erg blij, maar dit liep het erop. Ja, dit is leuk. Leuk commentaar aan dat iedereen Xavier springt. Dat maakt het de wedstrijd. We gaan terug naar Sigrid Bokma. Sigrid is heel dreigend, maar ja, begint eigenlijk echt nou mij een weerdsprong. Ja. 3 keer dus kampioen hier. Want Nauta zit ze net bij de finale. Nee. Want ze had de zegde afstand, dus komt het op de laatste on. 8:04 voor Hendrik Jacob Krol, een nieuw persoonlijk record. En dat is 6. En dat is nummer 6. Eigenlijk de San, maar ik tel die van Wieger Piet Haarsma maar 1 keer. Want die sprong dus 2 keer zijn eigen record. En dan wordt het flauw tellen. Maar het is de zegde die een record springt. En dan gaan we terug naar de broer van Sigrid. En dat is Sietse. Die komt er zo om. Stiert op standje 48, plak 5. Mat dus echt nog wel wat bij. Ja, en ze correct zeggen we dat Sietse in de insprong glierde met de hand. We trouwens eigenlijk de eerste sprong eigenlijk al verlengd wie. Ik ben benieuwd of hij iets onpast had. Sietse kennen hem net. Hij zei gewoon, nou ja, het mag gewoon oors en doet het nou gewoon goed. Nou ja, dat ik zie wat hij inziet waar de poging zien ligt. Het stimuleert in ieder geval wel dat er al zoveel mensen op 4 springen. De koning van 2000 jongetje die dat doet met jongetje 77. Die moet er nou ongeveer weer heen voor een plak in de finale. En slag het dat. Mij de oren, nee, had hem wel net helemaal lekker, maar ja, dan is het maar correct even blote pols hingen. Maar nee, die loopinsprong, daar hekt het nog gewoon bij Sietse. En zo bij de junioren Timo van der Knaap staan.
ik heb het gevoel dat die man in vorm komt. En hij had natuurlijk, krijgt Hendrik Jacob Krol een persoonlijk recordje springen. En ja, dat stimuleert natuurlijk ook om hetzelfde te doen. Zijn persoonlijk record is nog wel wat verder, een jongetje 50. En dat is wel een mooi mikpunt voor de Sionne wezen. Timo maar de oren in. Eerst keurig. Loop insprong net helemaal strak, maar dit liep het al heel goed te gaan. Super goede sprong. Dit je echt richting de 18 meter. Een hele beste verbetering ten opzichte van Craig. Toen kwamen we tot 16,23. En hier liep terug. Ja, bij het Femke Rispert hinnen. Gaat hij echt naar de 16 meter? Nee, Craig net. Echt een hele dikke 15. En ik denk dat Femke hier als tweede zich plaatst voor de Sionne. En een hele goede verbetering van Femke Rispens. Ik wil even lekker, want de eerste sprong hier is er nog niks. En nu is het gewoon de rest. Viel vies zorgen dat Timo naar 18 meter 40 gaat. En ja, tot nota is Timo van der Knaap gewoon de beste bij de junioren. Prima aanstaan, 18,44. Ze dingen dus mooi voor de koningstitel. De junioren. Vraag is wel of dat dan slaagt. Een gouden blik stiet hij op. Ja, hij zoekt het nou dan mooi in. Krijg op plak 5, zo is. Maar ik denk dat er nog wel hier nog in gaat. Ja. Nou ja, de junioren die maakt natuurlijk mee met de senioren. Hè? Dus met deze afstand redt het net. Die klassementen worden straks in elkaar coat en dan je zien wat er overbloot. Dus wij hier op de middelste scores. Even zien. Sietse Ketelaar, joggen. En ja, Sietse had hem nou. Nee. Het scheelt weinig bij Sietse Ketelaar. Ik ben benieuwd wat hij in zijn laatste sprong doet. Sietse Ketelaar te wetter. Ja. En op de fraaie scores zit Mare Kleer, Mare Dijkstra. En Mare haar seizoensprestatie is 15,53 en die afstand, ja, die had ze Joet ook wel nodig, want ja, op dit moment is het derde plakje, of eigenlijk maakt ze nog vierde, is het persoonlijk record van Jeltske Terpstra van 15,58. Dus zij moet een nieuw persoonlijk record springen om mee te gaan naar de finale. Nou, dat is een mooi uitgangspunt. Kaan krijgt dat tredje 21. En wat doet ze? Deze pols. Die staat stil, had het tijd op de klem. Maar nee, dat is spietig. Krijg skiën. Ze zit heeg genoeg, maar ja, je mat er jocht. Klimmen je zien en zo heeg mogelijk is het waar, maar hij moet ik gerucht. Dat is vaak draaien. Maar Dijkstra die dus ongeveer, nou voor jou week in Driels, deze haar PR-sprong. Wie is erbij? Daar wie ik bij toevallig en dat hier te krijgen met het feit dat Germ Terpstra daar ik nog letter het Fries record sprong, waar die letter dus alweer in ging. Ja. Maar die wedstrijd viert je dus net gauw weer en het kan met name omdat Mare heel blij wie met HPR. Aten bij de onderin. Prima sprong van Aten. Had een persoonlijk record van 16,72 meter. Daar komt er nu nog net op daar. Maar al een verbetering maar krijgt, want toen sprong er wie het. De high fives voor het publiek. Precies. De jongeren. Nogmaals, dat is wel heel gewaagd om daar in te gaan. Want dat doen de toeristen vaak. Die willen ze volle mogelijk zo dichtbij mogelijk staan. Maar dan komen ze naar de plons erachter dat het misschien net zo handig weer. Hier de man die vorig hier dus het vierde sprong. Maar net de titel binnenhellen. Want hij deed dat in de voorronde. En nogmaals, die tellen net mooi voor de finale. Nee. Dus hij sprong het eerste. Maar uiteindelijk won Michiel Sielstra. En Bouke de Jong. Kan krijgt tot een jongetje meter 80. Een prima openingssprong. Loop is strak. Sprong ik. En dit je de richting de 21 meter. Nee. Schande. Dit zit erom. Dit scheelde heel weinig. Bouke kersiekje naar het plak waar de polsteenmaat om een rug toe te krijgen. Maar hij komt in vorm. Hij komt erom. Het scheelde heel weinig, maar wat scheelt er dan krijgt om? Nou, wat is nou krijgt dat punt? Waar het er no scheef gaat, maar in ieder geval
de loopinsprong, het is weer het, oud van Bouke, wat er zo goed kent. Dat katachtige, die snelle reactie. Hij had hem vast en hij squat hem gelijk aan. Hij helpt de snelheid uit de pols. En dan is er binnen een paar seconden eigenlijk al op 4-5 meter hechten. En dan mat je rug oergaan en dan vertraagt er. En dan, ze hakken hem hier heel vies in springen. Alleen het maakt toch even alleen mij zitten. Jere, Hoyt en dochter. Jelske Terpstra, het zusje van Germ. En ik Jelske kan goed liepen, want ze staat op dit stuit te redden. 15:58, dat wie een PR, kan ze daar hoe hinnen. Want Nauta is deze afstand genoeg voor de finale, maar verbeter je maar. Daar gaat ze, zit er rug in, kan rug doorheen, gaat er weer hinnen. Ja, gaat er weer hinnen. Dit is richting de 16 meter van Ze Jelske. verbetert haar eigen PR, denk ik. Want die loopt op 15:58, maar het baltje op 16:40 en dan komt ze makkelijk bij in de buurt. Ik denk dat dit al 15:90 is. Ze verbetert weer haar PR. Super goede springer. En dan is dat heel flauw telt, nummer 8 die een PR springt. Ja, maar zeg je dat wel. PR is PR. Dit is de tweede die voor de tweede keer een PR springt. Het is PR daar, Joet. Persoonlijke records bij de Vleet. Zat Hannes Kerjon al zo, dat maakt het je werk als analist extra leuk. Eerst even Brent Monsma. Die klimt nooit net vol, hè. Behaalt ik voor het Alex. 94 tellen we voor Jelske Terpstra. En krijg je 16 meter, maar gigantisch 4. En is het zichtbaar blieft mij. Jelske Terpstra. Verbetert gewoon voor de tweede keer haar persoonlijke record. Als de ene Terpstra er net is, dan docht de oren het wol. Het kon wel hard een uitspraak wezen. 15:94, daarmee wol op plak 2. Sanne Boustra. Vriendin van Jelske staat op 1. 16:40. Nou is dat in de finale, want ze kennen nog al een keer springen. Ja, ik doe net als eerst ze gaat naar de finale. En dat komt benamen omdat er op die vierde kans Marit van der Wal dwaande is. Marit van der Wal, dat is nou de enige die het nog hoeft te springen. Dus kan daar mooi de camera volop. Want die oren die springen nog even net. Die maakt je de ronde al au. Ja. Wilst ik hier al de aanwijzingen van bondscoach van de Twaakam binnenkrijgen van Isbrand Galema over de sprong die we kregen van Bouke. Volgens hem moesten de laatste paar stappen nog iets meer omvallen. En dan zou alles op zijn plak vallen. Dus ik weet net of Bouke een live verbinding bij u had, maar in ieder geval het zit het chin onder. Maar het is leuk om die verschillende springers te zien. Zoals Jelske die springt dus nog bijna 16 meter. Ik ga laatst even iets meer analyse voor naar wat betreft Germ Dien. En wat interessant is aan Germ Terpstra is dat hij net van mij maar zijn rechtervoet klimt, maar op links uitspringt. En dat is eigenlijk een beetje tegenovergesteld van wat eigenlijk 94% of 99% van alle liepers doen. Waaronder zijn zuske. En misschien is dat eigenlijk juist wel goed. Dus dat is interessant. We zullen in ieder geval Marit van der Wal met een betere oor in insprong. Maar ja, dit is nog te weinig om haar bij de top 3 te plaatsen. Dus voor Marit maar we nog even wachten. Marit, die mag nog wel een keer springen, want er komt nog een hele ronde aan. Ja. En bij de senioren ik en bij de junioren ik. Daarna is het dus wel klaar. En weten we waar je naar de finale gaat. Ja, want we moeten een beetje in de gaten houden dat ook voor de junioren, willen zij mij naar de finale, dan moeten ze dus vierde springen, dan moeten ze dus mij de senioren. En op dit moment is het in ieder geval bij de senioren het vijfde plekje Sontje zo'n 40. Nou ja, daar is Hendrik Jacob Cross sowieso hinnen. Dus het is voor u echt even van waar staan we nou, maar Het is rekenen, ja, dat hij in de gaten. dat is het inderdaad. Dus ik denk dat Rutger Haast misschien Sontje 83 op dit moment virtueel op nummer 4 staat. Ian die er sowieso tussen staat, dat is Michiel Sielstra. Michiel Sielstra, wat zit nou? Rutger Pierstra. Zijn sprong. Gaat er nou wel jocht?
Dit leek het beter voor Rutger. Dit leek het heel goed te gaan. Dit is de pols. Rjocht oer of net. Nou, een beetje hetzelfde. Hij scoort het even met een hoorn. Baalt er een beetje zichtbaar van, maar het zit er om te komen. Had even wat meer tijd nodig. En ja, dan zien we toch eigenlijk wel dat Michiel Zielstra ontnota oppermachtig is met 2086 en 2064. Hij maakt het een kleer voor zijn derde sprong. Wils wij ons kleermeidje voor de sprong van Auke Jan Jilde daar. 1683 en één keer boeten sector. Hij wil volle meer deze jongen. Zil dus mij matten maar die afstanden van de senioren en ken dat normaal hè. Alleen als de pols mat even stilstaan. Hij mat het niet halen om tot het klimmen te komen. En dan maakt de pols er ook in. Schouders voor roer. Insprong is goed. Auke Jan Jilde daar. Dit ligt het erop. Dit ligt het erop. Terugklimmen en ja, dit is op zich een goede sprong. Is er zichtbaar blijft mij. En hoe vier is dit? Want ja, wat ik zei, hij mat mij met de senioren. En we wachten even af wat er op het scorebord komt voordat wij heel erg enthousiast worden. En bovendien is het natuurlijk ook nog maar de eerste sprong van de derde ronde. Dus er komen nog heel wat kanonnen. Ja, dan gaan Sois naar de finale. En dan 1874 tellen we nou. Dus dat is sowieso bij de top 4. Maar er matten nog aardig wat. ja, want wij tellen Sois. Sorry, Sais. En dan heb ik Good Nice voor Timo van der Knaap. Die zit er nog nou daarbij. Oké. 1844. Die staat op een zesde plek. Ik zal jou aanstaan de hele staan even mooi aan. Ja. Dus wij zorgen naar Femke Brouwer van Arem. Femke maakt het raken klimslagen. Maakt het een goede sprong. Maar ik denk net dat ze vierder is dan ze haar 50, 46. Alsnog een hele goede sprong. Maar kennen we zijn op een mooie wedstrijd. Wils het in één keer begint te plansen en wij dus even de wedstrijd stil is. Zo, Het komt even nu tot niks. het is een flinke baai even. En nou hebben wij, zitten wij net droeg in elk geval. Dat is nou een schande. Dat zul je altijd krijgen. Ja. Nou ben ik net van zoeker. Maar het gaat me vooral om de apparatuur, maar dat komt wel goed. Gaan we hier iets voor? Ja, dat komt wel goed. Doen we even zo. Wij gooien een scoreformulier. Wij gooien de scoreformulier even hoe erin. Want ik moet eerlijk zeggen, het is een buiken van neet. Het wie heel kwad en boendig en heel gauw even wiet. Ik kijk het iets in de gaten. Maar het jouwt mij wel even de gelegenheid om een tussenstand te Jan. Die het intussen een beetje verloren is omdat Rutger Piersma een derde plaksprong is. We hebben Michiel Zielstra op 1. 20, 56, 64 excuus. 20, 64. We hebben Bouke de Jong op 2, met 80. Rutger Piersma dus met 24 op 3. Frederik Kramer met 21, de mixklasse dus. Ja. Die zit er nog gewoon altijd bij. Is ik een van de laatsten die door de 9 meter sprong. Want daar binnen er eigenlijk maar 4 uur. Wieger Piet Haastra, die zijn PR-del zetten. 1856 zit er dus ik bij. En de jongen, Timo van der Knaap, 1844. Nee, maar dan mist Auke Jan nog, denk ik. Nee. En dan heb ik Ian Krek voor de Hollesjoen zeker. Nou, de sprong van Auke Jan Jilde daar krijgt. Dan zou dat budgetten dat dan Auke Jan weer mooi is. Ja. En dat zou vanzelfs alsnog budgetten dat er alsnog een jongen mooi gaat. Dat vind ik dan zelf wel even een keer leuk. Een junior, ja. Een junior, excuus. 1874. Ja, dus die gaat mooi. En Hebben dan wij 6 finalisten of 4? het goed is size. Want er staat op het scoreformulier 4. En als er dan 4 binnen, dan is dat verloren. Ik weet Het net scoreformulier had er 4. Ik gang echt van, Nou, laten we dan van 4 uitgaan. ja. Dat verhoort ze nou en dan wel eens. Nou, het wordt al wel wat knapper. Het lijkt erop dat er inderdaad net al te vol wetter komt, Joet. Maar ja, dat zou je krijgt ik al. Ja, vorig jaar hadden ik 4 finalisten vanzelfs. Dus laten we ervan uitgaan dat het nou ik is. Gewoon 4.
Dus maar Timo er nog wat bij springen. En is dan deze sprong van Auke Jan, is dat dan de limiet 18,74? Ja, dat is in die... Nou zitten er dus nog bij, maar ja, dan matten nog springers als Rutger Haanstra, Sietse Bokma, Sietse Ketelaar, die had nog niks zien litten. Alleen nog, ja, dat zei soms nog niks. Dus die kennen er nog wel in, maar ja, als junior... ja, dat klopt. 18. Waar hadden we bij de junioren nog die dit in de macht had? Timo van de Knaap, ja, die kwam dus al tot 18,44. Die zoer dus nog voorbij. Ja, iedereen kent het natuurlijk wel, maar die shock het nog wat van om verder dan die 18,40 te springen. Brent Monsma het op dit moment nog net echt het goede spoor te pakken. 14 te zien, trekje 38. Mij natuurlijk nog een keer. Maar ja, het zei soms niks. Dus we wachten het nog even af. In ieder geval wie in de senioren springers Sietse Bokma, Sietse Ketelaar en Bouke de Jong alle wierd in de tweede ronde. Dus ja, eigenlijk denk ik dat we misschien deze... Ja, we weten nog helemaal niks natuurlijk, maar ik denk dat we misschien deze finalisten net wel horen. Ja, dat zou samen kennen. Ik doe het net maar zeker niet te zeggen. Het is eigenlijk nog net heel vier, hè? Eind 18 meter. Het is een commentatorvloek, want ik ga gauwer zijn. Ik hoop het. We binnen er over dit en dit wordt het en dan werd het heel los. Dus de commentatorvlok die bloe ik altijd voor. Ja. Leuke wedstrijd tot nota. We hadden Wieger Piet Haanstra die zich tot 2 keer naar persoonlijk record springt. Jelske Terpstra die precies hetzelfde doet. Sanne Boustra springt een naar persoonlijk record. Sander Postma, Jorrit Boustra en natuurlijk Hendrik Jacob Kroon met die 8-4. Dus ja, we hadden tot nota een hele mooie varonderzoek. Ja, ik zal jou nog één keer even het listje opzommen. Het bijwerkte listje van Ontnauta, de finale. Michiel Sielstra, daar is geen twijfel mogelijk. 20,64. De enige die door de 20 meter sprong, Ontnauta. Bouke de Jong, 80. Rutger Piersma, 24. Frederik Kramer, 21. Dat is dus die mixklasser waarbij Hannes al op het begin van de wedstrijd zei: dan mag je altijd even een ouwatje wat je erbij zitten. Is het lang wachtje? Ontnauta beloont dat wachtje, want hij zit er dus bij. En nummer 4 is Auke Jan Jilderda, 18,74. En, zat Hannes ik al eerder zei, is dat dus de limiet die van nou gewoon elke nieuw springen mat. Tussen haakjes gewoon, want zo gewoon en makkelijk is het net. Maar daar mag hij op focussen en dan kiest nooit de finale. En dat maakt het voor uw verslagjouwer zich handig. Want dan kunnen wij precies weten wat hij hoe die 18,40 gaat. Mocht dat net zo wezen, dan gaat er dus een junior mooi naar de finale. En dat is altijd leuk. Want nogmaals, de finale begint gewoon op 0. Ja. Ja, en het is mooi, hè? Het seizoen begint nog echt op stoom te komen. Hè? Dit is dan eigenlijk een van de eerste echt grote wedstrijden. En dan zie je dat het nog echt bij sommige springers begint te rollen. Hè? Vooral als er persoonlijke records sneuvelen. Maar je ziet het ook gewoon in de sprong zelf. Als je vaker die jongens zogen springen, het gemak bij mij dat ze nou en de ontspanning in de oren, in het klim. Je ziet het zit er aan te komen. Hier staat dat zelf ik altijd, dat het een beetje op gong komen moest. Ja, of je het vandaag voeten dadelijk vlammen. Nou, wisselend per uur. Maar het is wel fijn als het al een heel soort sprong makken hast. Dat er een routine in zit. En dan op een gegeven moment dan rent het gewoon. En hoe ging je hem om mooi dipjes? Dat het even net giet. En dan die weken daarop ik even net. En die weken daarop ik even net. Ja. Bloes bij het plan, dost wat oors. Vaak bleef je wel bij het plan, maar dat wisselt inderdaad per persoon. Het is krijgt even waar het terugkomt dat het net slaagt. Altijd heel ingrijpende dingen binnen die bijvoorbeeld net werkje. Ik heb heel lang getraind op de pols, heel vier te hoorn. Ja, en dan begin je daar begin van het IMI, ja, dan moet je dat ook gewoon terugzetten. Want dat is net iets waarvan je zegt van oké, dat doe ik deze wedstrijd wel en andere wedstrijd pas ik het weer aan. Ja, 4 uur de hand, dat bedoelt Hannes mooi de pols wat verder voort. Ja, en daar mooi komst ik verder.
Nou, de pols vooral van de scores verder uit de hoorn. Dus je moet er verder naar tas springen. Dus elke springer had een soort van zetstok bij zich. Daarmee drukken ze hem eigenlijk nog oorlmeter naar voren. In mijn geval weer het op 80. Dus je moet al bijna 2,5 meter springen voor je überhaupt de pols vast hebt. Daardoor hoe je bij de afzet net iets vast te pakken en kan je dus nog de pols verder in het water staan. Alleen nog je moet hem wel in de insprong hebben. En als je daarin wat zakje, wat mij heel vaak ook aan, dan is eigenlijk die sprong volledig. Dus met de kennis van nou hier ik het eigenlijk lever oors aanpakt, maar je zit er dan in zo'n seizoen en je hebt een bepaald idee hoe je het wil zien en dan haal je daarom vast. En soms pakt het goed uit en soms net. Deze man is er dus nog altijd, maar dat blauwe jack on. Frederik Kramer, die sprong in de mixklasse. Ik zei al, hij zit net meer bij de topklasse. Blessures gaan. En hij wil daar wel weer omkomen. Je ziet eigenlijk dat ze de oorremmappen even omdraaien, want het begint al wat te rijden. En als die mappen weer worden, dan zie je dat ze tijdens de oorrem al wat beginnen te scoren. Dus je hebt net maximaal grip. En eigenlijk de onderkant van je voet wordt wierd, waardoor het klimmen net goed meer wil. Dus het is noodzakelijk dat er een droege matte leidt. En ik weet niet of het nou web begint te rijden of dat ze het nou hier loeken. Ik denk het laatste. Volgens mij gaan we beginnen. En dat is mooi. Want we zijn het krijgt al bij haar stopjochten. Dus elke springer had een bepaalde tijd. Ik geloof 2 minuten 15 om uiteindelijk de sprong te meiden of om de pols voor de scores te zetten en zijn sprong te meiden. Dat jouw dus de mogelijkheid om die stopluchten inderdaad even shen te letten. En die staan in het zaalbed. Dus zal de cameraman nou staan gewoon hinnen pennen. Nemen wij dat in mooi vakjargon. Pennen is van het ene plak naar het oren plak daar. Heel simpel zijn. En daar in die zucht onze cameraman Robin Kist die al een paar hier het Philieppen vastlooit en dat op een goede manier docht en de sport ik goed kent. En dus ik weet dat wij het door stopluchten hebben, waar de voetendaags heen moet. Dat is hem, het stoplucht. Daar stiet boppenin een reden, in de midden een oranje en eronder op groen. En die stopluchten, Hannes, die binnen voor de voortgang van de wedstrijd. Want elke springer had dus een bepaalde tijd om dus zijn pols te prepareren, om hem droog te maken, om hem goed recht voor de scoresdel te zetten, om hem in de goede hoek te zetten, om waarom naar zijn oren plak erin en om dan met zijn sprong te beginnen. Hij had daarvoor, als ik het goed had, 2 minuten 15. En volgens mij weer 2 minuten, dan gaat er op oranje, best dan nog net van de scores aan en is het reed, dan wordt die sprong ongeldig verklaard. En dat zit toch een bepaalde tijdsdruk op, dus ze houden het begin van het jaar zijn, we doggen dat even oors. Wij doggen de stopluchten op green op het moment dat de springer Safir is, dat de scores, of uit pols voor de scores zit. Dat zorgde ervoor dat de wedstrijd vol te lang worden, want iedereen nam uitgebreid tijd om zich voor te bereiden. En als het al wat donker wordt, dan zie je de pols net meer goed en dan had het springen echt geen zin meer. Dus die regel had ze weer omdraaid. Goeie keuze. Waardoor dat we weer wat meer vaart in de wedstrijd hebben. Nou, inmiddels ben we bij Safir dat we los kennen. We zien al 2 of 3 polsen voor de scores staan. Waar volgen we eerst? Ik denk Jurre. Oer vaart in de wedstrijd sprutsen. Er komen er haast een 2 tegelijk. Femke Brouwer is er volgens mij. Ja, en Jurre de Jong. Of is het Sanne Bouwstra? Dat is van nou hier een beetje dreig te zien. Dit is Sanne Bouwstra. Ja. En Sanne Bouwstra, die sprong direct al dat nieuwe persoonlijke record van 16,40 meter. Wilst wie eerst even Jurre de Jong zien? Ja. Komt 2 tegelijk. Een goede oor en Jurre gaat heel veel hier. Jurre en Sanne Bouwstra gaat nog veel verder. Nee, ik zit het verkeerd. Beide hele mooie sprongen. Zowel van Jurre als van Sanne, maar geen verbetering. Voor Jurre denk ik wel een verbetering, want zijn eerste view het wie 16:23. Dan gaan we even naar de middelste. Ja. Michiel Sielstra. 20,64 stiet er. Ken er nou nooit die 21 meter. Hij hing het de rug in. Hij bloedt steen. Hij gaat terug door. 21 meter komt erom. Ja. Ho, De eerste van de Joen. En een hele dikke ditte.
Dit weer keurig van Michiel en hij kwam del en Vottendalek jong de handen loft in. Ja. Vottendalek zucht er ik met zijn huid en mem. Die daar zitten. Zo. De bal luidt op 20-64, dat wie Michiel zelf. En waar hebben we het nou over? Waar gaat het heen? Waar gaan we heen? We wachten zijn spanning uit. Zeg ik Michiel. Oei, oei, oei. Ja, dit is Michiel. Die kuw die spanning eronder. Die wacht even nou. En wat een sterke opbouw, hè? 80 Lipma. En hij bouwt het in die op. 20-26, 20-64. En nou? Wat komt er op het scorebord? 21 meter, maar hoe volle is het? Oer 21. Is het voorbij het oude Friese record? Zijn persoonlijk record inmiddels 21-62. Dit is... 21-71. Zo, voorbij het oude Friese record van Bart Helmholt. En ja, dat is wel uniek te zitten. Want 21, dat is een heel eind. Een persoonlijk record voor Michiel Zielstra. En wederom mijn speelsgemak. En het is dan natuurlijk wel zo dat deze afstand voor straks net mijn om wordt. Maar voor zijn klassement wel. En daar is dit sowieso een hele lekkere afstand in. 21, een hele vierde afstand. De zande persoon die het een PR springt. Begint terug naar Sigrid Bokma. En Sigrid had nou net te weinig echt geeft. En Sigrid, ja, het is net haar koningslepen dit hier. Want Sigrid gaat net voor mij net mij Fiona. Dan gaan we terug. Mooi Hendrik Jacob Krol. Sprong al een persoonlijk record. Te wetter. Verbetert hem net. Maar ja, hij moest echt voor 4 natuurlijk. Want moest maar de senioren mij. Ja, wat een wedstrijd. Hey. Ja, het verhoor het bij de junioren komt Aasten Timo van de Knaap. En die kent die 18 Fjouwer te springen van Auke Jan Jilderda. Hoop ik. Ja. Want dan krijgen we daar een hele spannende wedstrijd. Nou ja, daar komt Aasten dus zo eerst inderdaad even naar de senioren. Rutger Haanstra, die kent dat natuurlijk ook. Die kent dat ook. 90 meter is voor hem net een rare afstand. Mooi maar mikpunt. Maar 18 Fjouwer heen, ons giet er net mooi. Jawel. Nee, hij gaat net mee. Het is gebeurd voor Rutger Haanstra. Zijn loopjesprong, die doet net wat het wezen moet. En hij komt nog een beetje rug. Ik denk hij loopt hem weer bij, maar dat wie net zo. Ja, nou ja, het is in hoe 4 pols in het wetter zit. En ja. Dan moet er wat bij. Dat zal Sietse Bokma ik weten. Sietse Ketelaar, hetzelfde verhaal. Dat binnen de 2 senioren die zich nog plaats kennen voor de finale. Want Bouke is er natuurlijk al. Timo van de Knaap, dat is misschien wel een interessante springer. Om dat zou zeker nog kennen, ja. Want ik zorg het hem nog wat aan. Dat zou zeker nog kennen. 18 Fjouwer Santig. Oer Auke Jan Jilde daarheen. Ja. Wils wie bij de vrouwen eigenlijk eerst denk ik nog Femke Rispers jongen. Die schiet op dit moment op nummer 3, maar die keurige 1591. Alleen nog ja, die had natuurlijk jongen dat die 1594 van Gels Telstra er een gang. En natuurlijk die 1640 van Sanne Boustra nog verder hier. Dus zij had natuurlijk het van hem om daar voorbij te gaan. En om haarzelf dus echt veilig te stellen voor de finale. Femke Rispens. Maar het zit er natuurlijk echt nog net bij, hè? Dus nee, dat is natuurlijk net de minste. Onvoorstelbaar. De regerend koninginnen. Recordkoninginnen. Stiet ontdouwt net bij de finale. En ik zei al, het is een seizoen waarbij de ene nooit de orenvrouw wint. Hier is Femke Rispens onbar. 1591, ken ze daar ook hinnen? Deze zit correct te 4. Het is wel logisch, want ze moesten naar persoonlijke record springen. Voor ze oer die afstand van Sanne Boustra gaan. Maar ja. Ja, maar dat is net onmogelijk, nee, Hannes hebben we absoluut net. Zo'n meisje hebben we die en nog een keer is het op bad. Maar John en Timo, wat doet Timo? 1874 is de drempel. Hij maakt een stukje verder als correct. De onwarin liep het goed. Insprong, had hem. Had nou de tijd op de klim. Get dit? Nee, ja, schande. Nee. Schande. Timo, te wetter. Wat jammer. Dit zietertje jongen. En dat is verrekte jammer, want ik hier graag Timo er nog even heen in. En dan Hieder hem rug krijgen en dan hieder daar heen gaan. Ja, op Nauta is het Auke Jan Jilderda die nooit de finale gaat. Maar
Deze jongen mooi ik. Ja, Sietse Bokma. Van Hielpen. De spanning stijgt. Sietse Bokma, Sietse Ketelaar of Auke Jan Jilderda. Waar gaat mij naar de finale? Waardkening in 2019. Kan er nou in elk geval de finale helden. Daarvoor moet er oer 18 hinnen. Sietse Bokma. Nee, Bloedhingen en giet te wetter, denk ik. Nee, het is net de wedstrijd voor de Bokma's. De loopinsprong is hetgene waar het wat nog net lekker rint. En dan is het jammer voor Sietse, maar hij gaat net mee. Dan kunnen we nog hier namen optekenen. Sietse Ketelaar bij de senioren. Want er mogen nog 2 springen. Bouke de Jong, maar die is er al. Ja. En Sietse Ketelaar, die moet dus 18 springen. Bij de junioren hebben we natuurlijk nog Aad Kaatstra. Die staat nou zijn polstalkleed te meisje. Zijn persoonlijke record is 16,72. Misschien is het wat te volle voor hem vregen om dus 18 te springen. Maar ik gun het hem van harte. Brent Monsma, ja, ik zei het direct al, zit net lekker in de wedstrijd met 14 en 13,38. Maar zijn persoonlijke record is wel 20 meter en nog een centimeter. Dus had hij het ken. we moeten net Brent Monsma uitvlakken. Eerst Mare Dijkstra. Mare maakt het een goede sprong. Alleen nog, het left in behoorlijk. Net 15,91 daar. Dat zij met deze sprong begonnen hier. En dus, zoals zei ik net naar de finale. Nee. Hebben we ontnauwd Sanne Boustra, Jeltske Terpstra. En op nummer 3 Femke Rispens. En daar is de drompel dus 15,91. En dan moet je nog 2 springen. Jeltske, die er dus al is. Ja. En Marit van der Waal. En benamen daar wordt het heel spannend. Ja. Want als iemand het kent, dan is zij het wel. En dat zou dan op de allereerste sprong onkomen matten. We zullen zien, het is voor Auke Jan Jilderda. Ik weet het dat we hem ergens in beeld joggen. Hij zit er achter de juniorenscores. Voor hem is het nou even spannend. Want ja, je bent er zelf eigenlijk uitsprong. Of tenminste, het is net meer in je eigen hand. Je gaat je best dienen. Je gaat een goede afstand del zetten. Alleen nog, Sietse Ketelaar, Matoer 18 hinnen om naar de finale te gaan. Ken hij dat? Hij pept hemzelf op. Zocht even naar de juniorenscores. Waar gaat er eerst? Ik denk dat Sietse eerst gaat. Sietse gaat eerst liggen bij. Hij staat helemaal klaar. Sietse krijgt al tot 5,46 en een wiertsprong. Dus ja, dat is nog net echt een mooie opbouw. Maar ik zei hem in wezen springen. Toen dacht ik, je zit een soort progressie in. Dus we zullen zien of dat er nou in de tweede sprong uitkomt. Één sprong is goed. Gaat nou de tijd op te klimmen, maar deze sprong gaat te scheef. Hij balt. Ja, hij baalt al. Pakt wel hechten, maar te scheef. En dan is het uitsprong voor Sietse Ketelaar. En dus Auke Jan Jilderda liekt het er heel iets meer op. Hij shot ze mooi hier voor een afval. Hij pakt zijn spul lekker al weg. Zult zich kleermeidje voor de finale. Want er binnen nou nog 2 junioren die het dwang kennen. De eerste is deze Aad Kaatstra. Laten we eerst eens even hopen dat er richting hun persoonlijke record gaat. Want 16,72 is het leegste persoonlijke record van alle junioren. Wilst hij zich al enorm verbeterd had. Zeker, en ik denk dat er nog volle meer in zit voor deze jongen. Dus hij loopt er mooi op aan die hele sterke juniorengroep. En het zou mooi zijn als hij in deze sprong nog meer van hemzelf kan zien laten. Hij groeit in het seizoen. En die groei moet teruggezet worden. Kan hij nou naar die 18 Het is een dag dat de records erom gaan. Dus wij zorgen dat Jeltske de komen nou 2 tegelijk. Hier is en Aten, het correct, ik net. Baalt er echt van. Sascho in 1 keer 2 wiertsprongen achter elkaar. En dus is het nou afwachtje tot wat Brent Montman doet. De laatste sprong. Dan weten we zeker waar er al je mee gaan. Wordt het Brent Monsma of wordt het Auke Jan Jilderda? In ieder geval had Bouke, de jongste Pols, ook al klaarstaan. Bij de senioren. We kregen direct het appje binnen van de bondscoach. De bondscoach die doet de scouting goed, want die had de uitsturing onstaan. Goeie zaak. Tiergetang daarvoor. De laatste peerstappen moesten iets meer terugzetten worden. Hij hong iets achterover. En ik denk dat het inderdaad wel gelijk is hier. Ik voel het op zich net raar eentje, maar
op beeld zie je het soms nog even beter. Bondscoach is Isbrand Galema en die is bondscoach bij de Twakam. De wedstrijd tussen Friesland en Holland. En daarbij is er één de leiding gaande. En dat is dus Isbrand Galema. We zeggen eerst even een Bouke de Jong en dan komen er twee hele belangrijke sprongen aan. Want dat zijn Marit van der Wal en Brent Monsma die nog kwalificeren moeten voor de finale. Deze hoeft dat in elk geval net meer, Bouke de Jong. Want die zit er al bij. Maar Bouke sprong je natuurlijk al eens een keer 21-64. 21-21 is een gigantisch mooi mikpunt voor hem. Is de loop insprong beter? Dit is een lieke goed te gaan. Had er nou de tijd? Nee, hij gaat wederom scheef. Het rechtenspoor ontbreekt. Ja. Dan giet het shot op die skans de boppen. Een beetje. Boppen Bouke. Ja, is je gemoeder in beeld zwem. En de herde stiert zijn kleer. Marit van der Wal. Ja. Wilst echt Brent Monsma zich kleermaken? Ik hoop dat ze even om te beurten gaan. Want dit is toch wel mooi. Want we gaan... Ze komen daar gelijk uit. Ja. Ik denk dat het verstandig is dat de cameraman hem maar op alle trein zet. De totaalshot nemen wij dat. En dan zullen we zien wat als eerste komt. Beide zitten nog net lekker in de wedstrijd. Hè? Marit kwam in de eerste loop insprong net lekker uit. En had eigenlijk nog verder net echt volle del zetten. Zult even voor je opzietje. Daar komt het totaalshot aan. 14,68 en 14,24. Marit mat in ieder geval voorbij de 15,91. Dus daar mat nog een dikke meter bij. Of oorlogmeter. En voor Brent Monsma is het nog een stuk verder. Want 14,10 is natuurlijk vol te weinig. 18,74 is derde de drempel. Het is even een ouwaardje, want ze zeg ik nou ook hoor. Waar gaat nou als eerst? Ik denk Brent. Ik denk dat Brent nou als eerste gaat, maar ik heb bijna het gevoel dat ze daar gelijk gaan. En dat Nou, zou kan bewijzen. Zou geen les van elkaar leggen. Het is voor het publiek mooi. Brent Ja, daar komen ze daar gelijk. komt on. Waar volgen we? Brent zakken bij de insprong. Marit werkt het. En Marit van der Wal, die springt hier eigenlijk voorbij die 15,91. Die springt denk ik naar de finale. Ik denk het wel, want Dat is even de vraag. We gaan even meten. 15,91 van dit spant erom. Ik denk het misschien, ik wil correct net, het hing het er een beetje Ja, vanaf het hoe het spant erom lijntje in die. leidt. En waar die aanzet, of die wedstrijd precies bij elkaar mis. Nee, ik denk het eerlijk zijn net, dat ik zou zo bij het stokje del zetten wordt. Dan wat je even nou ja. Is dit genoeg? En ja, we kunnen in ieder geval zeggen dat de man op de middelste scores nou eigenlijk van de B-scores naar de A-scores gang is. Want Auke Jan Jilde daar had zeg maar die 18,74 meter plaatst als vijfde finalist bij de senioren. Dat is altijd een leuk. De afstand gaan weer op 0. En wij kennen nog maar zeker niet zeggen 15,64. Ja. Dus is er net bij. dat de 15,64 van Marit van der Wal te weinig is om zich te plaatsen voor de finale. Ze rekent haar ging in het titel kwijt. Oei oei oei. Ja. Marit van der Wal wordt zien als een van de beste vierhebsters eer. 6 keer de koning in de titel. Ontelbaar volle titels. Fries kampioen neem maar op. Maakte vorig jaar een comeback. Want Wenne doe in Eindhoven voor haar studie. Zou het vierhebben even op. En toen ik haar belde als analist voor de eerste wedstrijd. Die ze dat maar heel soort willen. Maar zo volle willen dat ze dacht. Ik wil eigenlijk wel jeppen. En dus wie ik heb er het wat over kwijt. Dus Hannes, doe haar dat alsjeblieft dan even net nooit. Nee. Maar ze is weer om. En vorig jaar won ze, nou net alles, maar een heel soort. Dit hier is het volle meer concurrentie in die topklasse bij de vrouwen. En die concurrentie wordt haar nou te groot. Ze sneuvelt in de voorronde. Maar dat is echt mooi. Wist het, Dat is voor de sport prachtig. Voor de sport mooi, ja. Ja, Laten we dat voorop stellen. voor Marit minder, want heel eerlijk, je wil gewoon alles winnen. Ja, klopt. Zulke Maar ja. topsporters ben je dan ik wel weer. En dat maakt het ik. Want ja, had je sport ingaan, maar het idee, het hoeft aan mij net, begin er Nee. dan net aan. Zo simpel is het ik. Maar ik jou de finale nog even bij de senioren. En dus ik een junior erbij. Dat is Michiel Sielstra, Bouke de Jong, Frere Kramer, Rutger Piersma en Auke Jan Jildeda. Ja, alles gaat weer op 0. Dus ja, de 21 van Michiel Sielstra, dat is ja, voor deze wedstrijd niks meer zorg. Een PR, 21-21 van Michiel.
Maar hij hier een opbouw. Wat doet Femke hier? Gaat ze pieken nog net? Nee, deze Pools gaat te scheef. Ik dacht even, ze maken gelijk een goede eerste sprong, maar helaas, deze sprong gaat te scheef. We zijn in elk geval begonnen aan de finale. Ja. 3 sprongen staan er op papier. Vragen is altijd slagen. Ik denk het wel. Maar we krijgen in ieder geval even de springers om te beurten, dus dat is van in ieder geval even lekker. Voor jij de handen zal jij de season als het donker wordt, dan wordt er net meer jet, want dat is gevaarlijk. Dan zul je de pols minder. Nou is het ongeveer 10 uur Chester. Nou, dan hebben we nog een uur en een kwartier. Dat moet wel goed komen toch? 3 sprong. Ja. Nou, het wordt altijd een regen. Het is ook net dat het dan donker is, maar als het schiemerig wordt, die pols is zwart. Dus het is heel lastig om die diepte. Maar nou ja, probeer je maar eens 100% onder te rennen als het maar ergens op focussen maakt. Als het zicht iets minder wordt, ja, dan wordt het gewoon iets van de diepte echt wat minder. En ja, dan wordt het gewoon gevaarlijk. Dus dat is heel tjen. En we wachten nog even, klopt het dat misschien mocht Femke wat oerspringen, ik weet het net, want ja, ik weet net echt waar we nou op wachten, want de rest zit nog op reed. Ja, Auke Jan staat in de midden dus, de junior. Klaar voor. Daar staat om de scans voor jou het dichtst bij, voor u rugs. Scans B is dat. Daar staat Hielke Brouwer klaar. Bij de jonkjes. We gaan wel verder. Wie even watchen. Ik denk dat Femke Brouwer Unai mocht springen, want Femke Minema. ja, maar ze krijgt sprong toch Femke Brouwer. Ja, dat is inderdaad. Het is even een watje wat er nou. Dus ik denk dat misschien haar eerste of haar sprong, zeg maar, dat ze hinderde worden door de Rijn of iets. Ja, op die manier. Dat een reden die. In ieder geval ben we nou volgens mij wel officieel los. Ja. Want inderdaad, wij zorgen dat Femke Minnesma uit Burgum mij die prachtige tredje met een jongetje als zich plaats had als tredde in de finale en zij had de pols al klaar zetten. Ja. Dan begin het zien. Misschien dat zij ook wel in staat is dat het springen van een nieuw persoonlijk record. Dat staat op 13:41, dus daar maakt nog 21 centimeter bij op. En ja, mooi moment om dat duur te doen. Het zware hier in die voor een iets beetje betiezing ik op de scansen en bij jouw verslagjouwers. Maar Femke Brouwer die sprong in die pas op het laatste werd. Die als eerste op papier stier. Ik moet eerlijk zeggen, ik dacht dat ze aanmelden hier voor de laatste sprong. Dat ze dacht van ik wou het wel, maar blijkbaar kwamen ze dus even weer om. Maar we beginnen nou echt mooi de finale. Femke Minnesma, maar haar eerste sprong. Prima sprong. Prima sprong om te beginnen. Ja. Ze had er ook even uit west, want ze moesten even wachten op de vrouwen. En ja, degene die ik even moest wachten, dat is natuurlijk Auke Jan. Maar die zit er nou helemaal klaar voor. Ja. Auke Jan Jilderda, de junior dus. Die het mooi gaat naar de finale. Wat kan er hier Het zijn heel goed voor Auke Jan te gaan. Had er nou de tijd op de klim, dit is een pols rug. Nee. Komt van Heug. Maar ja, komt uit bij de jongenskongers, of de dameskongers mag ik zeggen. De oude jongenskongers. Prachtig om de reactie van het publiek te jaren. Want die jaren jou, oei, Rob, Ja. dat die prachtig om te jaren had je er tussenin zetten. Toch wel een nusjes publiek hier is ze staan gewoon. Je kan ze net bij de holde tellen. Maar het is druk op de bulten. Daar komt de aanstaan even op. We gaan eerst naar Hielke Brouwer. Arm springt dus bij Weensum. Wat kan die hier in Burgum? Klopt op het bast. Had de volledige focus. En daar gaat er. De oren. Het leek het heel goed te gaan. Maar dit een beetje scheef. Ik was schande. En je ziet dat Bart Helmholt intussen de jas weer onder die had. Ja, het wordt frisser. De wienwaait. Dat is al heel logisch. Het is nog van mijn gevoel net simmer in Friesland. Het is de eerste dag van de bouwvak. Maar dat hindert niet. Want we kennen wel wat haven zelfs. Trog
bij de Famkes. Alland Haastra. Van Workum, die hebt bij het Heidenskip. 2 Heidenskips dus in de finale. Zij is er dus in van. Wat kennen ze? Ze krijgt goed naar die trekje. Dit lijkt een hele goede openingssprong te wezen. Ja, het baltje in, hè? Haar linkerhoorn die bleun een beetje achter. En dat is jammer, want het scheelt had toch samen 20 centimeter. De Silesjen had een meter dat ik zien had. Waar zette het prikkerkadel. Maar ja, het scheelt toch een beetje verder. Maar ja, het weer nog net, misschien ik nog net de afstand waar ze op hoopt hier, maar het is een prima beginsprong. Ze sprong oer het baltje in en even mij van Jes jongen. Ja, nou, Dus, om en nabij. Dus om ja, en nabij, toch dus. een heel tredje. Begin tredje mee. Een goede openingssprong. Zit op. Dan Frederik Kramer. Die dus van de mixklasse voor de wedstrijd al zei, ik wil zo gauw als mogelijk, zo vier als mogelijk springen. Ja. En dat slaagt het hem op Nauta wol, want hij zit dus in de finale die op 0 begint. En voor hem wie een wiertsprong. Dus het perfecte moment om een hele 4 afstand deel te zetten. Frederik Kramer, de oor in. Liek het beter. Eén sprong is goed. Had nou de tijd om te klimmen. En dit wordt een hele 4 sprong van Frederik Kramer. In ieder geval. Nee. Hij gaat scheef. Ik zou zeggen in ieder geval een seizoensrecord. Maar deze stok waait te 4 jaar. En dat is jammer. Springt je bijna 18 heel boetensector. En dan zien we beide jongens hier een hele mooie sprong voor Hidde Galema. Komt die vorm en dit liep goed te geven voor Hidde Galema. Super. Hidde Galema analyseert de sprong correct. Nijhuizen. En ik in Nijhuizen had ze camera's verzeild. En dus had ze filmen wat Hidde die in had. Ja, hij laagt het. Groot gelijk. Frederik Kramer is zelfs buiten de sectorsprong niet eens correct. Dus die tellen ik al net mooi. En dan binnen er dus 2 sprongen net goed. Wiert en buiten de sector. En dus Rutger Piersma, Bouke de Jong en Michiel Zielstra. Ja, wils weer het blauwe licht zorgen voor Janne Galema. Ze zit wat te kletsen met de coach. Maar een blauw licht dat komt omdat Frederik Kramer Safir uit koers ging. Dat hij eigenlijk voor hartskoons landde. Dus dat zal een bed maar eerst even geprepareerd worden. Volgens mij hier daar krijgt ik al eens een keer les van. Toen sprong er in je wiert. Nou ja, ze had het toen zich daar net doorheen litten, want ze had zich als eerste plaats. Wij zorgen wat zij in haar eerste finale sprong. Deze sprong liep het heel goed te gaan. Had ze de tijd op de klim. Oh ja, dan weet je het. Zo. Schande. Volle heuger hebben we van Kioen net zo in. Maar nee, dit ziet er tje on, hè. Ze ziet het heel heeg. Ze blauw stilstaan. Ja. Maar hij ging skiën. Ze goed net te stellen. Nou, dan zien we op de middelste schools Rutger Piers vandaag kleersteen. Gong mooi 1924 naar die finale daar. Had van winter on het atletiek trainen best. En dat is echt wel te zien. Zijn loop is wel verbeterd. Alleen de mat nog een liedskepje bovenop. Het is voor onze analisten makkelijk dat de finale op 0 begint. Rutger Piersma, mij zien onderin. Die komt goed uit. En dat is die pols correct te vieren. Hij zit heel stil. En dan gaan we even naar de eerste kans. Want daar zit Jorrit Boustra klaar. En die heeft een hele hoor in. Dus die is rap. Maar die is ook heel fier. Jorrit Boustra. Wat kan die hier dus in de voorronde 1993. Daar moet iedereen kwalificeert bij de senioren. Om even die afstand te gaan. Jorrit Boustra. Ken er hetzelfde nog een keer even naar. De oren is weer goed. Hier sprong ik. En nu had er wederom de tijd om te klimmen. Hij komt net helemaal tot de top. Maar zet je gelijk een hele 4 afstand. En dit is lekker. Want ja, hij begint natuurlijk op 0. En dit is een mooie openingsstart voor Jorrit Boustra. De houten kop erbij, liet hem net gelijk gek, maakt door zijn eigen prestaties. Vol het net gelijk, ja, hij zult ongetwijfeld gelijk weer 4 wollen gaan, maar...
Ik denk dat we voor de traaie sprongen gaan, joh. 1836 van Jorrit is gewoon op dit moment de nummer 1. Springt verder dan de 1812 van Hidde Galema. En ze hebben bij de jongens eigenlijk een hele mooie eerste ronde. Hè? Beter dan de senioren, want we hebben een wiert, een boetensector en een wiert. Dus ja, Bouke is daar nou de eerste die eens een keer een goede sprongdel kan zetten. Wij zorgen dat Femke Rispens zich klaarmaakt voor de eerste sprong. Zij sprong correct. Ik weet het niet eens, het is wat ze sprong. Maar in ieder geval had ze zich als derde plaats in de holle 1590. Wij zullen zien wat zij in haar eerste sprongdel zet. Dat zullen we haast even zien. Femke Rispens, en dat is het mooie. We gaan van de Femkes voeten dadelijk terug naar de vrouwen. Femke Rispens, maar de loopingssprong, die klopt. Nu had ze de tijd op te klimmen. Gaat het dan richting de 16 meter. Oeh, Femke. Het wie even zo'n moment dat ze twijfelde tussen of nog een klimslag was of voor de uitsprong in. Zij ging voor de uitsprong. Ja, ze is het maar wat wie beter. In ieder geval kwam de timing net helemaal lekker uit en daardoor miste ze denk ik toch een hele meter. Maar een goede openingssprong voor Femke Rispens. Wij gaan terug naar Bouke. Bouke de Jong. Is deze loopingssprong beter? Hij gaat in ieder geval droeg en zet je mij de eerste afstanddel. Maar daarmee is het echt zijn, want ja. Ja, ik met daarom luidje, omdat er op jou een sprong had. Dat is vrij ongekend, wil ik net zeggen. Maar ja, nou pas bij de vierde, het is op zich wel bij de leuk, vierde sprong. Ontnota liep het erop dat de jongens verder springen. Ja, prachtig. 1836 wie de afstand van Jorrit Boustra. Nou, ik denk trouwens dat Bouke zien. Die zul je nou in wezen. Ja, die zult correct erop in wezen. Maar ja, het is ook nog maar de eerste ronde, dus het zei nog niks. En natuurlijk moet Michiel nog komen. Wat komt er? 1849 voor Bouke en is daarmee op dit moment de koning. Ja, hij wie er vorig hier ik dichtbij, want hij sprong het vierst. Ja. Maar ja, ik wil het verhalen. Het begint op 0 en dus ging Michiel Zielstra er uiteindelijk in de finale mooi de titel van terug. Maar hij wil hem winnen, Bouke de Jong. En dan op de vrouwenskons Jeltske of Sanne Boustra. Die twee mat nog. En dat is natuurlijk wel een beetje de, ja, ik zou zeggen de Clash of Titans, maar dat valt ook wel op mij. Het is in ieder geval twee springers uit Weensum die beide supergoed bezig binnen dit seizoen. En ja, Jeltske die kan dus tot 2 keer tot een persoonlijk record. Ja. Het zou het wezen als ze dat nog een keer doet. Dan gaan we richting de 16 meter. In ieder geval is ze weer op 0 begonnen. Dus ja, eerst maar eens even een goede afstand del zetten. Femke kan tot 14,92. Nou, prima afstand. Maar ik hoop dat dat nog net de afstand is waarbij we haar goed tot koninginnen kunnen bekronen. Nee, we hopen op meer vuurwerk. En vuurwerk van een Terpstra, dat hebben we dit seizoen al een soort jongen. Wat ken Jeltske? Die zit rucht erin, maar ja. bloedsteen. Ja, get het Bietjes ken. Maar goeie sprong. Zo. Bietjes keef, jammer, want anders dan denk ik dat we richting de 16 meter gaan. Ja, die had een wedstrijd van een leven. Ja, het is prachtig om naar haar te zeggen, want ja, zij had hem. Ze weet hoe het maakt. Ze kent het trucje en ze kent het ook gewoon uitvoeren. Ze had alles die wat ze moest doen, is weer omgaan van een zware blessure en nou, ja, liep het er gewoon heel goed op. Wij hien al over de Haanstra motoriek en ik denk dat ze stadig onder de Terpstra motoriek een ding begint te worden. Ja, maar dat vertel ik, daar hebben we het straks nog wel even over. We zorgen eerst even naar Michiel Zielstra die eigenlijk even blauw licht krijgt, want ja, Jeltske gang nou sas geeft dat ze dus bijna bij Michiel voor is gaan landen. Nou ja, veiligheid voor alles, dus Michiel die houdt hem nog even warm. Mat even de concentratie op mij oppakken. Ja, dat is vooral wichtig. Maar als dus één het kan, die koningstitel binnenhalen, hij die het al een keer, dan is het Michiel Zielstra.
Wil heel graag die 22 meter, maar zetten niet correct een PR-del van 21, 71. En dus komt die Derek heel tiet dichterbij. Wat kan die nou? Michiel Zielstra, daar komt de onrin. Richting de pols. Hij zet goed out, rucht op de sticker haast en daar gaat er de lucht in. Ja, naar die 21 meter. Ja. Michiel Zielstra. Ja, die let de league weer omdat hij het verzinnen werd, omdat hij in ieder geval de kans heeft of de hoogste favoriet is voor het winnen van de koningstitel en deze sprong. En als hij vaak in de sprong winnen nog steeds de viersten van de wedstrijd Joet. Dus wij gaan zien wat er op het scorebord komt. Michiel Zielstra. Ongeëvenaard, ja. Wat een talent. 21. 21. Net zijn vierste van de dag. Nee, maar... Zei de man die altijd wat te zeuren had. Ja. Maar het is een fenomenale afstand. Maar elke afstand die hij tot nota sprong had, is nog steeds verder dan de dan nummer 12. 12. Dus, ja. Ja, hij springt verder. Michiel Zielstra. En dus binnen de high fives voor de meeskenderen. Ja. En ja, ga er maar onstenen. Springt er bij 21, dan denk je het zelf wel eens een keer opwijzen, maar... Wij gaan naar de vrije scores waar Sanne Boustra kleerst, die krijgt tot 16 meter 40 km. Had natuurlijk zien dat het nog net Safir hoeft nou, maar had dat Savisa echt zien dat Jelske Terpstra er wederom heel dreigend is. Kan tot 14,66. Uiteindelijk alsnog een hele goede afstand, maar net goed genoeg. Net goed genoeg. 14,92 is het. Ja. Bij Femke Rispens. En kan zij daar nou oerheen? Sanne Boustra. Ja. Gaat heel rap hoor. En deze sprong, nee. Net naar het baltje. Nee. Die helpt het baltje net. Nee. Het is een goede openingssprong, maar net 4 genoeg. En dan kunnen we op nota zitten dat Femke Rispens nog op nummer 1 staat, maar die 14,92. Bij de Famkes is dat op dit moment Alland Haanstra, 12,60 om de 12,56 voor Femke Minnesma. Maar ja, daar verwacht je eigenlijk nog wat meer van. En ja, bij de senioren hebben we maar 2 droegsprongen, Bouke en Michiel. Dus dat is net zo moeilijk. Michiel natuurlijk op 1, Bouke 2. En bij de jongens is het op dit moment Jorrit Haanstra met die 18,36, die vierde sprong dan de 18,12 van Hinde Galema. Hielke Brouwer met 14,40 had nou bij de kans om daar verhoring in te brengen. Auke Jan Yildeda. Van Burgen. Waar wij dus op dit stuit binnen. En dus zien thuiskansen. Dit zijn de scores waar volgens mij altijd op traint, de middelste. Dus. Ja. Als Ian het kent en weet wat voor scores dit is, dan is hij het wel. Ja, 21 is wel een heel eind, maar laten we eerst eens een keer zien wat dat er bijvoorbeeld al richting een persoonlijk record kan. Ja. Nou ja, dan gaan we eigenlijk al richting de 21 natuurlijk. 2088 als het boerhaaf vaartdier Heidenskip. Daar zetten we die afstand del. Wij gaan zien wat hij in Sint-Waarde sprong doet. De onderin is goed. De schouders komen ervaren. Hoe is de insprong? Beter. Keurig, ja. Kan er een bijsturen? Nee, schande. 2 keer wie het. Auke wil koning worden en weet dat de pols 4 maat en dat alles kloppen maat en zet de pols direct op. Ik hou er wel van. Dus wel, ja, risico nemen. Je kan eigenlijk of je kan 15 meter, 16 meter del zetten. Ja, daar kom je net voor. Nee, dat is risico nemen en daar houden wij inderdaad wel van. Dat is spectaculair. Alleen ja, dan lukt het echt vaak net en dat zeggen we dus nou. Ja, nou is het wel zo dat je met bravoure heel vier komen kennen. Dus houd dit vooral vast, Auke Jan. Hielke Doe Brouwer. dat. In zijn tweede poging. Deze sprong liep het beter te gaan voor Hielke. Je hebt in ieder geval joh. Zet het klim erop. Ik zit hier terug, maar je Lieke Stever spreekt. Shot is zichtbaar een beetje gefrustreerd. Ja, die is net blieb mooi. Als deze sprong nog rug, ja, maar ja, daar had hij niks aan. Tweede plak. Ontnauta, 14,47. Daar is hij nou denk ik wel winnen. En Femke die liet de sprong eigenlijk bij de insprong wat rennen. Werd dat ze zich net verbeterd en dus eigenlijk nog op plakje 12 bloot steen. Dus Alland Haanstra shot dat die 12,60 van haar nog steeds op nummer 1 staat.
Ja, nu is het wel zo dat Janne Galema, die toch een favoriet is daar, de eerste keer wie het sprong, die kan wel door die 12,60 in. Hè. Dus dat ik al aan wie, zou ik nou ik even een betere afstand deel zetten. Zou je zeggen, daar mat nog wat bij. Er mat wat bij. En hoe mat wat bij sprutsen, dat is deze jongen ik, Frederik Kramer. Sprong die krijgt 4, maar buiten de sector. Ja. Hij mat nou zwaar dat hij rucht oergiet. En als hem dat slaagt, nou, dan kan er wel aardig in de buurt komen van die 21 van Michiel Zielstra. 21-44 is zijn persoonlijke record. Dus het hoeft net meer over de 21-71, maar 21-44 of 21 is binnen zijn, nou ja, verleden zeg maar, wat er ooit sprong had. Ik zeg, zo is het binnen zijn bereik, maar dat is natuurlijk, dat weet je nooit via je ooit springen. De oren. Het wordt meer pitty zitten, maar deze pols liep het op een goede plek te staan en zwaait helaas weer. Te wetter. Oh, we trouwen dat echt Freek in zijn tweede poging wie het springt. Dat is een te backsetter aan die kant. Want ik hier verwachtte dat Frederik toch wel een goede afstand deel zetten zou. Maar ja, hij komt weer om van een blessure, dat weten we. Ja. Hij wil het heel graag snel letten. Ja. Alland Haanstra, die wil dat ik. Mattes, die 12,60 wij ze zelf op stiert verbeteren. Alland Haanstra, maar ja, oren. Prima loopingssprong. Shot omhoog. Komt uit met het klim. Drukt daar zelf er even mooi omheen. En dit is op zich een prima sprong om mij te beginnen. Dan gaan we gelijk terug. Ja. Hede Galema. Nee. Hede Galema. Die had de pols correct een beetje te 4. Verbetert hem net maar die 18 meter 2 die er al del zetten hier. En ja, dan weet Jorrit Boustra. Oké, 18,37. Ik ben Ian. Ze krijgt die jongetje. 93. Had een topwedstrijd, maar zult nou nog een beetje uitbouwen willen in de finale afstand. Dus we zullen zien wat hij in zijn tweede poging doet. Rutger Piersma direct klaar op de middelste scores. Ja, wat denkst u van Rutger? Ja, dat is Susanna dus wat wij ze kennen. Hij is wel wierd, sprong in de eerste. Ja. Maar het is altijd flauw zo, want je kent haast bij elke niet zitten. Maar dat iemand het kent. Ja, er zijn natuurlijk meer die het kennen. Maar... Ja, hij is echt wel een naam en je moet hem net uitvlakken, hè? Ik al had het zijn seizoen net. Ja, maar hij vaart direct zijn seizoen het zeggen in het begin net echt uit. En het begon pas eigenlijk heel wijd keningsliep begon te rennen. Ja, dus hij kent het echt wel. Ja. En misschien had er wat risico naam in de eerste sprong. Had er nou iets kalmer. Ik weet het net. Het zit wel naar 21. Dat is wel 4. Dat weet ik. Het is een heel eind. Het is een heel eind. En met een PR van 21,08 zou dus nog een PR verbeteren je matten. Ja. Maar, nogmaals, Dat zult je. Rutger Piersma. als Sam meesken had al dingen. De oren insprong. Liek het goed. Deze klim slaat het echt goed. Gaat hier nou riocht of net? Ja, prima sprong. Maar echt een beetje scheef. En dat is jammer. Dat is gewoon omhoog. Gaat richting de jongetje meter. Shot echter een baltje lezen. Nou, misschien shot er hem wel net eens. Want hij maakt nog een stukje verder. Nou, dan zullen we bij de... Ik denk dat we eerst richting de dames komen. Ja, ik denk het ik, maar het is even een oude uitje, want Jorrit Boustra zit ik. Dus het is even Ja, ik denk gokken. dat Janne eerst. Ja, dat is Janne. goed gokt van de cameraman. Janne Galema. Correct. Wie het. En deze sprong gaat wel over dit puntje. Daar komt ze, hè? Ja. Ja, zo. Super goede sprong van Janne Galema. Krijgt zeggen we al heel hoog in de top. Dan nou gelijk terug naar Jorrit Boustra. We nemen haast de afstand van Janne Mooi. Ja. Maar eerst Jorrit Boustra. Die mat, hoe zijn eigen 18,36 in. Maar ken dat wel, want sprong dus een dikke 93. Giet hij weer. Ja, daar Hij gaat hij, terug daar omheen. gaat hij. Hij kan, nee, Ja, hij gaat scannen. Ja, dit is hersteld. verder. Zo, daar gaat er weer. Dit is Jorrit Boustra. Dit is wel een hele dikke jongetje. Ik denk dat dit echt wel een jongetje heel is. Ook het Sasjo, hè? De handjes gaan de loft in. Wat een afstand van Jorrit. En hij is bij deze sprong de nummer 2. Ik bied de topklasse, zeg maar. Als er in je laatje kent, dan is het Jorrit wel goed. Die
Doch dat behoorlijk. Wiels de wien weer onlukt. Nou, er zijn meer die lijstje kennen, maar in ieder geval kan Jorrit wel waarom zien op een supergoeie afstand of een supergoeie wedstrijd. Wiels wie kennen zien dat, oh ja, 1941 dezelfde afstand als Rutger Piersma zet Jorrit Boustra op de bodem. En ja, dat en mij supergoeie zaken, want ja, hij zit hier natuurlijk op nummer 1. Heel eerlijk dat dit zijn... ik denk dat er een binnen had. Zijn prinsensprong weer. Ja, dat denk de ik titel echt. van prins voor Fieste jongen. Ik denk dat dit hem weer voor Jorrit. Dan hebben we tot nota eigenlijk dezelfde uitslag als vorig jaar. Want Michiel Zielstra springt op dit moment de Fieste afstand. Maar vorig jaar wie het echt Jorrit Boustra die de nummer 2 weer. Dus op dit moment even naar zijn trucje. Kan Bouke de Jong de verhoring inbrengen? Maar zijn onderin. Nee, Bouke gliert het bij de insprong naar beneden. En dan denk ik dat het komt omdat het hier een beetje begint te druppen. En dan ben ik benijd of Bouke Ekko naar mij springen straks. Ja, maar het begint in die nou echt te rijden. Of ja, je zult dan... En dan is het even zien wat begint het wel. Want als het nog een keer een tijd stil lijkt, dan zou het samen kennen dat ze naar 2 afstanden gaan. Maar we hebben net op een zaak vooruit rennen. We houden nog heel even skoft. Ik zou nog even voor jou mooi nemen wat Janna Galema dien had. 14:48 en daarmee stiet zij op plak in. Aland Haastra met 13 meter skien. Dus 1:48 daarachter stiet op plak 2. En Femke Minema met 12:56 op 3. En bij de Famkes komt er in elk geval sowieso een nieuwe prinses. Want Nina van der Vliet, die dat vorige jaar won. De eerste keer dat er een prinsessentitel te verzinnen wie bij het vierjappen. Die zit net bij de finale. En dus komt er Savisa derde naaien. Bij de senioren, die kunnen we dan ik mooi nemen wat het skoft is het Michiel Zielstra op 1, 21, Rutger Piersma op 2, 41, Bouke de Jong op 3, maar 18, 49. Die sprong krijgt wel, dat wordt nog narekenen. En, zoals Hannes Carrion al zei, is het de vraag of hij misschien wel op mij springen mag. Want die is wie het mogelijk die pols en dan kan het wijzen dat hij op mij mag. Bij de jongens, deze jongen hier in beeld, mooi het leaders shirt on, het klassement shirt, het pompenbladen shirt. Die het nou een trui ondocht, werd Jorrit op stiert. En zijn achternaam is Boustra, Jorrit Boustra. Hij stiert op 41. En sprong al een paar jaar in de voorronde. Had een geweldig koningsleppen op Nauta. Hidde Galema op 2. En Hielke Brouwer op 3. Wat een seizoen draait Jorrit mooi. Die hele onren. Die heel erg efficiënt is. En dat je stadig gewoon ik uitbouwen kan haasten. En dan wordt het echt geweld wat die jongens zien te kennen. Bij de vrouwen werd nog maar 1 keer sprong is. Hebben we op 1 Femke Rispens 14:92, Jeltske Terpstra op 2 14:66 en Sanne Boustra op 3 13:6. Dan ben je op de hichte. Er komt nog wel een ronde. Sterker nog, Michiel moet sowieso nog even een keer springen. Michiel Zielstra. Die is op de eerste kans dwaande. Voor de rest ben de rondes klaar. Alleen nog de vrouwen moet er nog beginnen. Onder de tweede ronde. Ik denk dat de jongens trouwens haar ronde vandaag uitspringen. Die zullen net wachten dat elke 9 dagen de laatste ronde springt. Denk ik, maar ik weet het niet zeker. Ik denk het eigenlijk wel. Maar Hielke Brouwers die kleren in elk geval op de eerste kans. We hadden natuurlijk 3 jongens en op de dameskons hebben 6 springsters in totaal en op de middelste 4. Dus ik denk dat we wat tegelijk onder de derde ronde beginnen. Maar laten we nog even wachten. Wacht je het even nou. Michiel had hem in ieder geval de pols voor de skons. Die skons zit op zijn stapjacht zit ik op green. Dus we wachten inderdaad even tot het iedereen in zijn 4 is. We maken eerst even keurig deze ronde af. Michiel Zielstra. Ja. Hij wil zo graag naar het koningsleppen daar. Zijn broerke Riemer. Ze binnen hik en tuin in de sport. Die zit bij Grauw, bij het scootje Sion. Ja, 1 keer per hier even wat oors. Dat is voor Riemer Xa. Die is naar Grauw, naar het scootje Sion.
Mochten jou meer weten willen hoe de man, dan zou ik u verwijzen willen naar uw eigen website. Want daar staat een reportage op met Michiel en Riemer. Hoe zij als 8-jarige jonkjes begon in de sport. En dat Riemer ik nog het meeste talent hier. Maar Michiel zei, ik kwam bij de junioren en begon erin. Dat komt misschien ik, omdat er de langste van het veld is. Maar dat komt ik omdat er risico neemt, want de stok staat 4. En daar gaat er weer. Kender oer de 21 in een zijn eigen afstand. Wat zet hij hier met Del? Michiel Zielstra, gaat er weer hoe in. Jongen, wat zet deze jongen een seriedel. 21 heel is dit ongeveer weer. Dus hij bouwt elke keer zijn afstand uit. Derde keer oer de 21 meter. Michiel Zielstra. Ja, en Germ Terpstra die zit natuurlijk nog op een zwarte cross, is even geblesseerd. En ja, die komt wel weer waarom in een wedstrijd waarbij dat Michiel Zielstra nou eigenlijk de man is. Ja, die is Want warm, Michiel. die begint op stoom te komen. Dan gaan we terug naar... Femke Rispensjere de pool stil had. Hoe ver gaat het richting de 16 meter? Oei. Een dikke 15 meter zet Femke Rispensjere en stelt ze daarmee kandidaat voor dus die koninginnentitel. Want zowel Jelske als Sanne kan natuurlijk daarheen springen, maar het mat maar even. Ja, het mat maar even. Is heel makkelijk zo in die. Ik denk dat we het hier over een lietse vijfje hebben, maar ik denk dat ze zich wel verbetert. Want ze kan volgens mij correct, ik zal het even één keer opzichten, zij kan correct tot 14,92. En dit zal om en nabij diezelfde afstand wijzen, denk ik. Oh nee, zo zo'n 15,23, iets verder. En Michiel Zielstra komt nog tot 20,98 meter. Ja, wat maken we er verder op zeggen? Het is... ja, het is net de man. Michiel Zielstra, hij 20,98. Ja, daarmee hij hier heel wat jaren mond. Ja. Ik dacht eerlijk zo dat er oersje nog een baltje in weer. Dat liep het wel op je boy. Het liep in ieder geval wel een 21 meter te wijzen. Ja, dat vernuivert mij ik. Ja, maar 20,98 ziet wij er net heel veel van houden, 12 centimeter. Maar als je het baltje leidt natuurlijk nou op 21,21. Net op 21,21. Dus dat is die hele meter verschil. Ja, klopt. Maar ik dacht dat er daar alsnog goed heen weer. Maar dat is dus vertekend. Maar dat hindert niks, want die 21 bloed steen. Bouke de Jong, maar zien derde poging. Ja, is dat zijn tweede of is het zijn tweede op mij? Ja, inderdaad. Sorry, zijn tweede poging. Tweede poging, Bouke de Jong. Dit is beter. Bouke de Jong had nou de 10 op de klim. Ben je het hinnen bij Bouke? Ben je het hinnen? 21. Ja, hij komt erin wel. 21, loopt die bal. Oh, dit is hem nog net, Bouke. Hij is heel fier. Ik denk dat het zijn beste seizoensprestatie is, maar het is nog net zo fier als Michiel. Ik denk hij pakt hem. Hij loopt er correct voor, ja, het baltje. Wij zitten er keer voor. Het zal 20 centimeter schelen. Ik denk dat het misschien krap om een 21 meter is, maar de vraag is, leidt het baltje nou goed? Wat zet Bouke de Jong op het scorebord? 21 meter zoon. Supergoed die in Bouke. En dan vertekent het alsnog weer een beetje, hè, het baltje. Ja, dan kunnen we daar net van uitgaan. Nee, ik vreem me af dat maar die bal nog is zo stadig gewoon. Want wij binnen 30 een paar keer er... Jelske, maar wat doet Jelske? In hardredde poging. Deze pol zit te vier en dat is jammer. Want wij hier in Jelske wil graag oer die afstand van Femke Rispensjere. 15,23 hier ze dan matten. Ja, en dat betekent dat dit de beslissende sprong eigenlijk al wordt. Wordt het Sanne of wordt het Jelske, of Femke? Ja, maar ze kennen nog een keer toch? Kom nog een sprong. Ik dacht dat dit de tweede ronde alweer. Oh nee, sorry. Ik zit in de tweede ronde. Komt nog een ronde. Oh ja, rustig on. Er komt nog een ronde on. Dat is ik zei. Ik ren op een zaken fruit. Dat maar die Bouke, dit wie dus eigenlijk zijn zesde sprong van de jongen al. Ja. Bouke die mocht even op naai en daarom is Hannes daar toch in de war. Ja. Dat is ook wel logisch. Bouke mocht even op naai omdat hij de sprong op het moment dat begon te raaien. Ja. Maar die kwam dus pas na Michiel. En daardoor vertekende dat een beetje in de ronde standen. En daardoor is het Hannes ik vanzelfs verjoen. Want het is dan wat onduidelijk nou. Verder volsluitens Sanne Boustra moet nog springen in de tweede ronde.
En daarna begint de derde laatste ronde. En dat wordt de laatste sprong van elke een. En Sanne Boustra die mat oer 15:23 hinnen. En dan kan zij naar het eerste plak. Ja. Stel, ze stiert nou treden. Kwam dus deze wedstrijd op dat 16 meter 40. Ja, en 16, 40. Dus Als hij het kan, dan is zij het wel. 16:40 gaat ze staan, dat wie een PR. Een van de Sanjoen die een PR sprong. ja. Nog een keer een PR sprong. Dus 2 keer terug dezelfde. Ja. Maar ik dat is een PR. Nog een PR zoet. En qua waar zitten er nog mooi. Hè? Het is nog steeds mooi helder. Ja, Dus het is... het is droog. ja. Daar maakt het ze haar kleer. Sanne Boustra. Concentratie. Wim Terpstra, coach. Zet de laatste onwijzings. En helpen die haar. Oer die 15:23 in. Neemt de tijd. Daar komt ze. Ze neemt de oren met ferme passen naar voren. En dan bloedt ze rug heen. Dit wordt hem. Ja. Ze gaat skien. Ze gaat heel scheef. Maar Hoe vier is dit? dit is, ja, ik doe het net met de 600 baltje in. Hè. Oh, Die vertekent al een paar keer van nou hier. Hè. jongen, ja, het is heel lastig te zeggen hoe vier dit is, maar wat een dreiging in deze sprong. Ik denk ze pakt hem weer die 16, want dat is een rugwest hier, dan is een heel eind west. Hier is een ruggang, hier is 16 hellen. Maar ja, hier, daar haal je het zo vol aan. 15:22. Ja, Dat is een centimeter achter Femke. ja, 15:23. dat is wel een belangrijke centimeter. Daar want spant het om. Prachtig. Maar ze mooier dus al nog een keer. Ja. Ja, het wordt nou spannend. Hè? Het wordt nou de afvalronde, zeg maar. En Het gaat om elke centimeter bij het vier. de derde ronde en we beginnen met de man die al 2 keer in deze ronde wiet sprong. Auke Jan Jilda had er zin in. Mij als enigste junior, mij springen, mij al die senioren. Dik verzinnen. Mij zien 1874 het er hem als 5e plaats. En laten we hopen dat er nu de pols iets dichterbij had, zodat er in ieder geval een topsprong kan meidje. Wij zullen het zien. De oren van Auke Jan. Na met risico in de eerste sprongen, want hij wil maar één ding, dat is winnen. En bravoure houden we van. En ik hoor er heel dal van dat bravoure beleend wordt. Auke Jan Jilde daar. Bij de oren. Deze pols. Seconde, Hij gaat oer weer een punt. Komt heel 4. Maakt het een hele mooie sprong. Dikke 18 meter. Let zien dat het er in ieder geval terecht bij zit. Maar deze loopingssprong, de zesde, hij hier hem net lekker en dan zit die pols eigenlijk vooruit en dan klim je er eigenlijk wat achterom. Dan is de sprong, of de topsprong in ieder geval al op zijn. Komt niet tot een mooie 18 meter, maar mij weer omzien op een mooie wedstrijd. Wordt in elk geval net koning dus. Michiel Sielstra nog altijd op 1. Dan zien we bij de Famkes. Femke minutes maar hier uit Burgerkleer staan. De jongens gaan eerst. Ja, Dat jongens. is Hielke Brouwer. De wetter en dan voet nog de Famkes. Wat het Femke? Nee, Femke gaat echt wiet. Wat betekent dat? Die Janne- ik net Ja, prinses wordt. het wordt Janne of het wordt Alland. En Janne had op dit moment nog maar 14:48 de beste papieren. En ja, wat kunnen we nog van Hidde Galema verwachten die nou de pols kleer zet. Jongetje 41 is natuurlijk wel een heel eind verder dan die 18-2 die je correct sprong. Hij Yep. zal een nieuw persoonlijk record moeten springen om zich tot prins te... Zat wij al zo na de sprong van Jorrit Boustra op 1941. Het moet heel nu verrennen als dat net genoeg is. Maar je weet het maar nooit. Frederik Kramer. Die maakt hier de pols ik kleer. Maar wat denkst? Wat denkst bij de junioren? Hidde of Jorrit? Ik denk dat bij de jongens Jorrit de kampioen wordt.
Ik hoop je het voor de spanning nog even dat Hidde daar doorheen springt. Het is voor de wedstrijd zo het wel verzinnen wijzen als Tjurs wat voor reeks Jorrit Ja, Del zetten had. ja. Om dit te worden. Maar voor de wedstrijd zou het wel mooi wijzen als Hidde nog een keer Jorrit ontwerp zet. Laten we Ja, dat het daar stellen. doorheen springt. Dat zou prachtig wezen. Nou, dan de man die al boeten sector sprong en wie het sprong. Ik ben benieuwd wat Freek Kramer van ons nog in petto had. Let in ieder geval maar die jongetje 21 zijn dat er in ieder geval het paard veromvoen had. Naar de top. Ja, En ken die nou ik echt weer naar de top. Daarvoor 21-21. Frere Kramer. nee, daar onderin. Docht hij een gooi naar de koningstitel? Of houdt het op voor hem, Jere in Burgum? Hij gaat terug toe. Hij bloedt heeg, maar hij helpt het net. Een prima sprong, maar Freek Kramer komt er net uit. En dus focussen wij ons op de ontknoping bij de jongens. Wordt het Hidde Galema of Jorrit Boustra? Het is, jongetje 41 is de afstand die Jorrit sprong. Alles moet kloppen. Deze sprong stiet te vier en dan is Dus. het duidelijk dat Jorrit Boustra de Prinsen-titel krijgt. En nou ja, daar hier met kijken, dat is En dan meer gaan we dan voetbouwers verdiend. terug naar de Famkes, want dat is ook heel belangrijk. Ja. Want daar is Alland Haastra op jacht naar Janna Galema. En die stiet op 14:48 en dat wordt hem ik net. En Nee. dus is Janna Galema de prinses van de dag. Dan zijn er al twee bekend. Janna Galema en Jorrit Boustra. Die binnen de titelhouders in haar klasse. Ja, en dan wordt het nog spannend, want we gaan nu nog twee... Ja, we sowieso nog meerdere springers natuurlijk. Janne Galema, mijzelf nog een keer. En Jorrit Boustra natuurlijk ook. En dan kennen ze zich kleermeidje voor de sprong met de vlag in de top. Maar voor het Safir is, zien we natuurlijk eerst nog even hun derde sprong. En op de middelste score zien we nou dat Rutger Piersma zich opmaakt voor een nieuw persoonlijk record. Want dat zullen we met haar Woller vierde springen als Michiel Silstra. Namelijk verder dan 21-21. Zijn 21-8 is nog steeds zijn vierde. En dat sprong er op het Fries kampioenschap. En wat zou het mooi wezen als er daar Joet bij in de buurt komt. Want dan zet er deze hele finale weer op de kop. En ja, Bouke, maar 21 zongen kwam heel dicht in de buurt. Hè? Dus Ja. het is nog net beslist. Het is net, nee zeker net. Ik ken nog alle kanten uit. Het is wel 4. Het is heel vier. Dat is eerlijk zijn wel het geval. Maar dit Rutger kent dat wel. En dit is de druk die er houden wil. Dit is de druk die er vieren wil en waar daarmee om kan gaan. En Jere had er op het FK ook altijd, ja, dat hoe hoger de druk, hoe beter hij presteert. Dus just het ons in eigen, de focus is er, hij weet wat het warm had. Het moet alleen nog even gebeuren. De blik naar beneden. En dan de blik omheeg. En dan de blik richting die pols. Nou en moet dan er komen. de blik loopinsprong is richting goed. Had er de heeg 10 van de top. en En dan, dan oei, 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 dit scheelde heel weinig. de blik op het wetter. En dus weten wij ik dat Bouke de Jong nog de enige is die het Michiel Sielstra van de koningstitel houden kan. En dan zien we naar de prins Jorrit Boustra. Trakteert er dus nog op een 20 meter. Ik ben benieuwd. Jongetje 93 wie het fieste waar hij Joet op uitkwam. Tja. Een Maar- PR. Ek die jongetje 41 van Krekt wie natuurlijk een super afstand. Wij gaan zien wat deze laatste sprong doet. De gecontroleerde loop wat oergeeft in het razendsnelle klim. Daar gaat er. Jongen Ja, dan dat nog doet de er eerste ook. 20 En meter. gaat er naar de Hoe ver 20 gaat het? meter. Oh nee, hij gaat een beetje uitkoers. Maar applaus voor Jorrit Boustra, want hij wordt hier prins in Burgum. En En Janna Galema is prinses. We nemen nog heel even mooi wat Jorrit sprong had. ja, ik denk Ja, dat dit kijk erachter, ja. echt richting de jongetje gaat. Ja. Echt een super goede serie. En dan, ja, we wachten nog even wat er op het borden komt. Scons B, dat is de scons van Jorrit Boustra. Dit Een is een, jongetje meter zandje. En- Mooi shot ik op televisie, want dit is die oude prinses. Nou, oude jonge Ja. prinses, kan je zeggen. Nina van der Vliet aan de rechterkant.
En aan de linkerkant de nieuwe prinses. Janna Galema. De titel wordt oerzet. Dan zien wij nou naar de ontknoping. Waar wordt koning? Wordt het wederom Michiel Zielstra of had Bouke de Jong wat oors in de holle? Nou ja, ik weet wel dat er wat oors in de holle had. Je ziet 21 zoon. Dat wie correct iets te weinig voor de eerste afstand. En ja, hoe volle kracht gaat hij nog? Hij had 6 gesprongen, Sander sprong nou. Op een gegeven moment, ja, de kracht kan er wat uitwijzen, maar aan de andere kant, hij perst die 21 er samen uit. Een PR van 21,64. Dus hij kan het wel. Hij kan nur 21 hinnen. Maar ken hij dat ik op het moment dat het mat. Hij neemt nou de oor in. Hij draaft richting de pols. Springt de rug 10 bloed hingen. Nee. Dus is Michiel Zielstra de koning van het vierleppen in Burgum. En wint hij voor de tweede keer op Riegen het koningsleppen hier in Burgum. En krijgt hij applaus. Hij mag zelf nog een keer springen. Maar had al een grote gnies op het gezicht. Want hij weet dat de titel in eerst hem bloeien kan. Hij hoeft hem net weer om te Jan. Ja, fantastisch. Wat een serie dat is een man zetten had hier verjonnen. En hoe zou het, nou ja, wat zou het mooi zijn als er nog een heel iets kepje bovenop komt. 21, 21, een nieuw persoonlijk record. Ja. Zet nog maar wat del. Er is maar één West die volgens mij hier ooit vierde sprong had en dat is Germ Terpstra. Ja, die 22 meter sprong. Ja, natuurlijk Bart Helmholt, mijn jongetje 68, naar het bronsma mijn jongetje 69, of mag ik het goed zeggen. En even zien. Bouke de Jong, 64, die kwam alle jaar, ja, ze zit al een beetje in hetzelfde stukje. Maar het zou mooi zijn als Michiel die extra stap kan zetten richting de 22 meter. Op de achtergrond de vrouwen die beginnen zo. En dat is ook heel wichtig, ja. Want Femke Rispens staat op plak 1, 15:23. Op plak 2, Sanne Boustra, 15:22. En dus zou ik Femke aanraden om haar eigen afstand te verbeteren. Want 15:23 is net safe als hij naast de belager er een centimeter maar achter zit. Dus, wat doet zij? Ze is op koers voor de koninginnentitel en mat als eerste. Dus er komen er nog 2. Dat is voor de spanning heel leuk. Femke Rispens, wat ken ze? Nee, die gaat wie het. En dus 15:23 bloedsteen. Dat is voor zowel Jeltske als Sanne Boustra. Echt wat het was. Echt wat het was, ja. Ik zou zeggen makkelijk, maar dat is echt wel wat te dromen. Maar ze kennen het beide. Ze hadden het beide Shellitten dat ze het kennen. Dus ja. Dan nemen we hier nog een sprong mooi van Michiel Zielstra, die de titel dus al binnen had. En daarna komen nog 2 vrouwen die een onval dwang kennen op de koninginnentitel. In elk geval binnen de jongens ook leer en de senioren. Nooit deze sprong ik. Wat kan Michiel Zielstra? Kan hij hoe zijn eigen 21 hinnen? Wat doet hij? Hij klimt de rug in, gaat weer. Nee, gaat nou te wetter. In de laatste sprong. De hand breed. Hij juicht. Juichend te wetter. Ja, het bestiert. Blijf wezen mooi wie het sprong. En Michiel die maakt zich nou even snel kleermaatje. Hij wil de touw van de pols als shit. Dus hij zal de pols even weer omzwemmen matten. Zal hem prepareren matten, want hij maakt zijn kleermaatje voor de sprong met de vlag in de top. En ja, dat zien Sander sprong van de jongen. Dat is de traditie hier na de wedstrijd dat degene met de titels springen mooien. Mooie vlaggen, de Friese vlag in top. Vorig jaar weer een nietsprobleemke, want het zijn dus 4 titels in tussen en 3 kansen. Daarbij zijn Marit van der Wal. Dan bedank ik voor de eer, dus zij sprong net. Ik ben benieuwd hoe ze dat dit hier doen, maar daar komen we Assen wel op. We beginnen eerst even naar de vrouwen topklasse. De ontknoping. De ontknoping. Dit is tiergespand, ja. Want Femke Rispens staat op 15:23 en Jeltske Terpstra en Sanne Boustra mogen nog springen. En die kennen alle 2 altijd mat oer die afstand hinnen, die 15:23. Want Jeltske sprong in de eerste ronde 15:94 en ik Sanne Boustra ging er oer hinnen. Dus kan ze nog 1 keer haar beste sprong van de jong verheljen.
Ken zij oer die 15-23 in. Ken zij hier een hele grote gooidwan naar die koninginnentitel. Ze neemt de tijd. Dat lijkt me logisch. Ze docht de eigen dicht. Ze visualiseert de sprong. En haar huid, die het gewoon mooi altijd coacht, zou het net een heel soort. Die denkt, ik lid haar even. Ik lid haar even in haar eigen vrouwtje. Ze knikt. Nog een keer. De focus er volop. Ze neemt de tijd. En daar komt nou dan die jongen in. Ken ze richting 15-23. Nee, Jelske Terpstra, nee. Die Polske correct te vier en dan is het heel spietig voor Jelske dat ze correct te weinig had om dus richting de koninginnentitel te gaan. En dan is het de vraag of Sanne Boustra dan Femke Rispers van deze titel ook herhalen. Sanne, ze krijgt in de voorronde al goed voor 16,40 meter. Dus ja, meer dan een meter verder. Ja. En ja, het zou wat dat betreft meer dan ze tjinnen wijzen als ze het nou weddoet. Maar ja, de Pools mat wel jocht. En in haar tweede poging lieken ze daar rond heen te gaan. Maar ze gaan dusdanig 4 uit koers dat ze haast op het gas sprong. En ja, 1 centimeter te kwad hier. En ja, dat zit haar natuurlijk net lekker. Dus wij binnen benijd wat zij in haar laatste poging doet. Het is ook tevens de laatste sprong van de jongen. Dus alle eigen binnen richt op Sanne Boustra. Dus Jostert, ze doet de hoorn even omheen. Dat gele stickerke, dat rekken we als 9 meter. Dus dit is 9 meter 10. Dat is eigenlijk de afstand wat de Pools van de scoren stiet. Nou ja, mocht ze nou net over dat kantelpunt komen, dan zet ze hem de volgende keer dus iets dichterbij. En Sam Jiet dus elke springer voor zijn sprong waar de Pools in het wetter zit. Waarbij dat zij dus denken dat ze genoeg tijd had om tot het top te klimmen, maar alsnog over het kantelpunt Jiet. Nou, en dat is natuurlijk altijd een cruciaal punt. Want ja, de ene keer ren je wat sneller dan de andere keer. Dus hoe stabieler al die variabelen binnen, dus de onrensnelheid, de aanzetsnelheid, de hichte waarbij dus de Pools pakt, dat moet alle op elkaar aansluiten. Als het altijd een gelijk is, dan kerst een Pools in de goede hoekdeel zetten. Nou, en ja, wat ik zei, dit is de 6e sprong voor Sanne. Dus zij wit, denk ik, inmiddels het plakje. En ik ben benieuwd wat zij nou doet. Er komt natuurlijk wat meer spanning bij. Er komt een heel soort spanning op, want het is voor plak 1 15-23 Femke Rispens. Maar kan Sanne Boustra daar oerhinnen? Dat is de vraag. Mooi een PR van 16,40, een meter en 17 centimeter verder. Dus ze kennen het wel. Er zit zo'n soort speling op. Maar het maat alle jaar kloppen. Jo Kriegen krijgt een prachtig college van Hannes Skerringom. En kan zij dat college nou dan in de praktijk brengen? Sanne Boustra, ken ze nou 15-23, nee ze griep mis. En dat betekent toch dat Femke Rispens de koningin wordt van het vierleppen in Burgen 2026 met een afstand van 15-23. En dat is heel knap, want ze sprong als eerste. En dan mooi er nog 2, waarvan je weet, die kennen daar hoe heen. Maar blijkbaar, Hannes, ken je er net hoe heen. Nou ja, het lijkt het wel alsof Femke het op ervaring doet, lijkt het zo zeggen. Want ja, die just het nou bij Sanne, die laatste onrin. Er zit zo volle spanning op. Ze wil het zo graag en eigenlijk shit ze er gewoon om voorbij. Dus ja, misschien is het een onreden, maar het hekken ook krijgt een beetje. En het maakt alle je kloppen in die laatste sprong. En ja, jammer voor Sanne. Vertjenen heel 4 sprongs, 16 meter 40 is natuurlijk net zomaar iets. Dus ik denk dat ze waarom kennen op een hele mooie wedstrijd. Maar het left hier deze beide vrouwen natuurlijk de kroons omhoog Fionne. En die gaat naar Griepskerk. Dus ja, voor de sport is dat natuurlijk echt mooi. Maar 16:40 hier ze de wedstrijd won. Maar ja, we zijn het al, de finale begint elke keer op mei. En dus telde de afstand van Femke Rispens 15-23 en komt Sanne Boustra in dat lange richtje van Meesken werd je eigenlijk net iets in wilde. En dat is dat je verder springen als de winnaar of winnares uiteindelijk docht. Maar ja, die sprong hij dan in de voorronde en de winnaar of winnares in de finale.
Wielst hier de vlaggen in top gaan. En dan pakken we Hazen vanzelfs die prachtige sprongen nog even mooi. Want dat is de traditie. Dan doen we nog een lietsbietje van de huldiging. En dan zit het hier ik alweer op in het prachtige Burgum. Ja, dit is natuurlijk wel Wat een wedstrijd. Wat een wedstrijd, ja. Wat een waanzinnig vierde sprong. Zowel bij de jongens, de senioren als de... Nou, alle klassen eigenlijk al. Wie gewoon een spannende wedstrijd. Wie het net beslist vanaf het begin. En ja, omdat iedereen op 0 begint in de tweede of in de finale. Wie het ook even de vraag hoe het zo uitpakken. Maar ik denk dat zowel Jorrit als Michiel in ieder geval oermacht Sjenlitten ha. Ja, dus ik vond het een prachtige wedstrijd om te verslaan. En nu krijgen we natuurlijk nog even de laatste sprong. Ik zie dat Michiel nog even de sprong, de pols voor de kleer moet zetten. Ja, want ik zei al, er zijn 4 titels in tussen. En dus is deze sprong wat nuver. Want ja, er gaan 3 tegelijk. Waar zou het dan van mij hoeft het net. Verliezen hier wie dat Marit van der Wal. Die daar voor bedanken. En dat hier te krijgen met het feit dat mijn vlag in top springen toch krijgen met oorzaak is als zonder. En dat kan risico's wezen. Het weer natuurlijk. Oh, volgens mij beginnen we al. Ja. Ik weet net, dan krijgen we 12-12 zo. Oh ja, we springen nou 12-12 denk ik. Dat ken ik. We krijgen slow hand clapping. Jerjo op de achtergrond. Daar komen ze in die. En dus springen En de prinses en prins. Jorrit Boustra en Janne Galema. Zij springen beide heel degelijk naar de orenkant. En het applaus is voor hun. De prinsessentitel en de prins. Zij mij in het zonbed blowen, want de scores steen al voor hun kleer. En Michiel Zielstra die prepareert ziens pols nou ek samen met Femke Rispens. Dus we doen het even om de beurt. En zij had dus de kans om deze laatste sprong te maken. Ik ga het Bart helemaal een keer zien, want hij zit boven in die top. Er zit de vlag eigenlijk een beetje in het paard. Dus het zei het net altijd in alles. Nee, het wie de reden van Marit van der Wal om Vlien hier te bedanken voor die sprong. Die zei van mij hoeft het net, want er zit een risico om. Ik weet nog dat Ornegalen, maar zei ik doe het net. En dat we hem destijds ook net in dank aannam. Want ja, dat is toch een beetje de soort van eer. Traditie. Ja. Alleen nog ja, Orne zei heel stellig. Het is een andere manier van springen. Het zwaartepunt leidt oors door die vlag. Ik haal 6 keer sprong. Het is Chuster ontworpen. Eigenlijk alle redenen die je kan bedenken die ik recht geldig binnen. Dus hij hier helemaal gelijk om dat net te doen. Als je je net goed beviel, dan mag je het net doen. Het seizoen is nog heel lang. Alleen nog voor het publiek is natuurlijk Sabisam super mooi om het wol te zien. Ja. Nou, Michiel had dus wat dat betreft genoeg getrakteerd op supersprong, maar nou ja, het zo mooi wijs dat we nog. De vierste afstand van de dag, 21-21, Sien PR. En de finale titel, 21-21. En bij Femke Rispens, 15-23. De koning en koninginnen van Burgum 2026. Femke gaat naar boven. En springt ik nog een 16 meter. Hij telt net meer mooi. Ze lagen het. Ja, en dit is de haan voorrecord voor de koning en koninginnen. De vierste afstand van de dag. Wie Michiel Zielstra, die hier de kroepjes houdt ons in huid. En ons in mem, die hem altijd stiepje. We jedden het in de reportage. Die jedden deze week maken waard. Over Michiel en Riemer Zielstra. Een sport waar zij in Grutbracht binnen. Waar ze ongelooflijk van houden. En Michiel Zielstra zei het altijd, ik let er alles voor. Maar dat ik dingen opsmiet, dan vind ik dat prima. Want ja, een gewone, normale, vrije tijdsvrijwilliger, zei hij dat op die manier. Ik zit op sneutjoen in de kroeg, ik ben op sneutjoen jaren. En ik moet de hele winter terug trainen. Maar als dat titels opsmiet, dan Zielstra mij net hoe jaren. En de koningstitel voor de tweede keer op riegen. Dat is van harte gunt. Hij krijgt de high five van Bart Helmholt, de recordhouder. Die het 6 keer de koningstitel won. Maar ik moet eerlijk zeggen Bart, ik word geen angst om praten. Maar er is er een
of misschien wel 2, die deze titel ik nog wel eens ophelden kennen van recordhouder. Want Michiel die is aardig op bij om namen te maken in de sport die er zo leef had. In de sport die het hem zo volle brengt. Dat is het vierjeppen. En dan is het nou wachten op de huldiging. En dan hebben we daarna de afsluiting van de wedstrijd van deze livestream. Ze beginnen hier het podium op. En dan is het heel even watchen hoe ze het beste op de foto komen kennen. Michiel zucht ik op zijden. Aan de linkerkant had de cameraman iets totaler giet. Iets verder uitzoomt. Zucht jou daar de kransen staan. Ja. Die krijgen ze aasten om. Die krijgen ze aasten als eerbetoon mooi naar huis. Die Michiel dus al had. Jorrit Boustra had de prinsentitel mooi. 1941. Zijn eerste sprong. Ik een PR. 1993. Hier komt de eerste medaille voor Jana Galema. Prinsessentitel. 1448. De krans en de medaille. De krans om. En dit is een wichtige prijs, Hans. Ja, dit is een van de 3 grote prijzen die sowieso graag worst winnen. Of 3, ja, er zijn meer. FK, NK. Ja. Jorrit Boustra. Er zijn een aantal klassiekers, waaronder deze. De nationale vierhipmanifestatie is er ook een van. Het Friese Nederlands kampioenschap, dat zijn natuurlijk de prijzen. Maar ja, deze begint steeds zwaarder te tellen. Een wedstrijd die toch heel wichtig is. Want zoals Hannes Jedder zei, het is een beetje een voorbode voor het FK. Wie dit wint, wat vaak ik Fries kampioen. Dat gaat de laatste jaren net helemaal meer op. En nou al helemaal niet meer, want Germ Terpstra is er net bij. Maar toch, Michiel maakt het echt wel kans natuurlijk op dat FK. Ja, dat is wel duidelijk. En zei ik. En zij doet het maar weer, hè, Femke. Super. Mooi, de winnaar van de senioren voor de 2e keer op Riegen. Hij had een gnies van eer. Hij kan hem amper bedwingen. En daar had een heel groot gelijk in. Zwier terugte. Michiel Zielstra krijgt de medaille om. En krijgt ik de krans om. En daarmee is de titel officieel. En kan die weer mooi naar eerst hem. En kan de familie Zielstra weer rond te ziekje verwerken krans. Want die kan er naast hingen. Ja, het is kransen sammelingen voor Michiel Zielstra. En dit is een prachtig plaatje. Mooi fjouwer op een riegen. Jana Galema. Der Jonken, Femke Rispens, Jorrit Boustra en Michiel Zielstra. De koning van de dag dus. En daarmee komen wij aan de eind van deze stream. Maar net voordat ik een heel soort thanks is aan de man Jonken mij, Hannes Skerjon. Want het is echt weer, en ik meen het serieus, wij moeten altijd maar klauwen om analisten te vinden. Want je hem toch het helemaal verneert. Ja, het is een mooi maar elke keer dat ik je bel je, dan steen je hem fotmalig sleer voor u. En het is voor je gewoon een vrij joen. Dan was ik bij thuis, maar toch zo is het ook. Ik doe het heel graag. Dus tierentank daarvoor en ik hoop je dat je het nog naast. Ik heb nu altijd vrij hier. Dit is een tractatie voor de sport. En ja, dus ik ben heel benieuwd wat het seizoen nog verder in petto had. Het is natuurlijk sowieso leuk. Michiel wint natuurlijk heel dik. 21, 21. Het is natuurlijk wel zo. Germ Terpstra is er net. Dat wordt al zijn. Maar ik denk dat Germ echt mijn zandsprong nog klauwen had. Ja, die had een probleem. Meter. Dus Michiel komt op stoom. En dat is voor de rest van het seizoen natuurlijk echt fantastisch spannend. Dus ja, ik ben heel benieuwd wat het nog meer in petto had. Germ komt weer om, maar het is een Michiel die het nou in vorm is. Dus dat krijgt hangen en wurgen. En voor dit soort mooie wedstrijden moest niet altijd bellen, zei Hannes Skerjon. En we hopen dat dat een beetje het credo is. Weet je mooi het weekend ingaan. Want we hier een fantastische wedstrijd zien. Het wie een geweldig mooie wedstrijd. Hier het Koningsderpen in Burgen. Mooi zo'n meisje die een PR sprongen. En dat in totaal nog een keer sprongwaard een PR. Dus het is een historische joen wolworden. En de prinsentitel is voor Michiel Zielstra. De prinsessentitel voor Jana Galema. De koninginnetitel voor Femke Rispens. En dan houden we zelfs nog Jorrit Boustra die de prinsentitel binnenkrijgt. En daarmee sluiten wij deze livestream voor joen dan nou. Maar er komen er nog meer. We hebben vanzelfs de nationale Philip manifestatie. Het Nederlands kampioenschap nog.
En zorg vooral ik even echt naar het Fries kampioenschap. Want het is een voorbode, zei Hannes Carrion. Waar het jong wint, die maakt het heel grote kans bij het Fries kampioenschap. En dus is deze namen een peer om rekken mooi te houden. Tieren dank voor het Chen. We hopen dat jou genoten hebben. En we wensen jou voor de rest nog een heel noffelijk weekend.